zoals de meeste van u al weten, bij de opnamerubrieken komen de paarden eerst in de groep binnenstappen, catalogus worden, zodat de paarden al even de baan kunnen verkennen. We doen dan meestal 2 rondjes in stap en daarna zal de eerste zich opstellen voor de jury. Ja, zouden jullie hem niet vast willen houden? De veulen zo komen. Baan 9 wordt gekeurd door mevrouw De Vlaga en mevrouw Blom. Inmiddels staat in baan 3, nummer 58 opgesteld. En Maurice Wetteling, nummer Timon. Het is van Anton, Fokker-eigenaar, Fokker is de maatschap Kamega. En de eigenares is mevrouw Silke Heida. Nummer 58 staat opgesteld in baan 3. En ook de experimenten mogen naar aan 2 komen. De nummers 47 tot en met 49 mogen naar baan 2.
nummer staat in baan 2, nummer 48. Het is de enkele wat gekeurd geworden, Victoria Cornelis de Mendoza. Een oude Stapen. De motor is van rechts uit Weert. De eigenaren zijn IMM Closer en NAJ De Riering. Nummer 48 in baan 2. David Enterman. Nummer 59 staat in baan 3. 3 jaar een oude Beuleboekmerk met Hanna SR. Joja Hannes. Een stermening van Stellen. De vakker is Stuart Rijker uit Nijbeek. De eigenares is mevrouw Lonneke Brandstede uit Amsterdam. We zijn al met dit 3 bezig, toch? Die zit in baan 2 hier. Hey. En moet er erin komen, hoor. Oh, hier is die baan 3. Daar is 1. Dat heb ik ook verkeerd aan. Nee, want dit is baan 3. Daarom moet hij. Ik snap er helemaal niks meer van. Oh, je stilzetten. Super! Ja. Nummer 49 mag ook naar de voorstelling komen. En er staat nummer 47 in de baan. Korpsting SR. Johannes Kim Maurus. De vakker eigenaar is Stuart Rijker uit Nijbeek. Nummer 47 in baan 2. Ja.
Jijke Udetal. En dan van Guilain Rood. Sipke Keer Arjen. En de fokker-eigenaar is B. Traanman uit Oudega. Nummer 61 zal opgesteld. Baan 3. Nummer 49 naar baan 2 komt nummer 49. Als het goed is het laatste enter. En dan is er de laatste entering. Weer nummer 41. En tweede keer goed. Eigenaar mevrouw A. Aangeboord uit 1. Nummer 49 staat opgesteld in baan 2. Is ook de laatste, dus de andere enters mogen zich alweer gereed houden. Dan gaan we zo weer de groep al aan de rond staan. Goedemorgen beste mensen, in baan 3 zijn we begonnen met 4 jaar oudere Veulenboekmerries. De baan is nummer 61. Paard dat voldoende rasziekte heeft, we hadden graag iets meer lengte in de hals te zien. Hij mocht niet rijden zijn in het front, hoofd is voldoende spreken. Paard heeft qua bouw een goede bovenlijn goed gesloten. Hij mocht iets meer voorbeenlengte hebben. De beenkwaliteit is voldoende, hardheid, de rechterstel is ook voldoende. De stap
Ja, dan hadden we toch graag iets meer souplesse en kracht gezien. Het is soms ook wat moeite voor de goede regelmaat te houden. De draf missen we ook de kracht. En hadden we graag iets meer zweefmoment en iets meer draging gezien. De ruimte is wel goed. Dit paard wordt vandaag opgenomen in Stamboek. Mogen de andere enters al richting baan 2 komen. De andere enters mogen al richting baan 2 komen. Dan gaan we deze even op touw zetten. Even spreken en dan kunnen we daarna door meteen met de 4 jaar en oudere veugelmees. Baan 3, Lieke Tessa Z, nummer 62, Jurk Andries, Fokker T en J van der Zee uit de Poolprofiek. En de eigenaar is Tegenboer uit Sint-Johanneshaam. Nummer 62 in de rubriek, de 4 jaar en oudere Veulenboekmees. Voorop, dan mag 49 volgen van 78. Dus voorop nummer 47, nummer 49, nummer 40.
Of jullie zo hand houden, mag nummer 48 eerst plaats nemen voor de jury. En geef ik de top weer aan. Dankjewel, goedemorgen. We hebben onze eerste groep aanleiding. Een prachtig lied. Het leek zo bijna gisteren naar een raamlander, toen zijn we zo wat van bij afgewaaid, maar het is dus stil. We beginnen met nummer 48, dat is een heel leuk hemper. Het zou wat eerder in zijn hoofd mogen zijn, heeft een lange hals, goed geplaatst. Een schouder die zijn is. Het is nog een overbouwd, het is nog jong natuurlijk. Dat groeit allemaal nog. Het paard heeft een sterke bovenlijn, een niet te lang kruis, omdat het goed van ligging is. Ook een goede hoek in het rechterbeen. Het voorbeen zou iets meer lengte mogen hebben en het paard zou in de stap wat meer ruimte mogen maken en ook in draf zou iets meer in de voorhand mogen reizen. Maar al met al een heel luxe en het krijgt een tweede premie vandaag. Zo 49 over een luxe jaarling zou iets eerder in zijn hoofd voor zijn en iets meer alzijn mogen hebben. Wordt niet lustig, sorry. Paard heeft een sterke bovenlijn, goede schouderligging, het kruis is ook goed van ligging, is ietsje strak op die letterpartij. Paard dat heel ruim en goed stapt, fijn door zijn lijf. En in draf is bloedopwaarts, heeft ook een achterbeen wat er goed onder komt, krijgt vandaag een eerste premie. We hebben nummer 47, hebben alle drie eigenlijk een hoofd dat heel mocht zijn, ook deze zou het eerder in het hoofd mogen zijn. Het is een lange, goed geplaatste hals, een schouder die goed ligt, een sterke bovenlijn, ook een kruislegging die gewenst is, ietsje zadelbenig, een lang voorbeen, dat de stap iets meer ruimte zou mogen maken, maar in draf dan zet ik achterbeen er heel goed onder, heeft hij veel zweefmoment, krijgt ook een eerste premie. Gefeliciteerd. Volgens zijn eigen gefeliciteerd. Nummer 47 en 49 een eerste en 48 een tweede. En 47 en 49 zien we dan terug voor het jeugdkampioenschap. Dan gaan we snel naar baan 3. En dan hebben we 3 paarden terug. Nu doen we 4 jaar de Veulenboekmedisch. Met Vlot op kop, nummer 58. En daarachter nummer 62. En op de derde plek nummer 59. Dus in Rubriek 5a, de 4 jaar oude Veulenboekmedisch, loopt de kop op dit moment nummer 58, dan 62 en daarachter nummer 59. Volgens mij is de jury eruit, dan mogen jullie zo straks hand houden en dan mag nummer 59 opstellen voor de jury. Dat denk ik nog niet van.
Oké, de 4 jaar en oudere Veulenboek merries. Er zijn 3 paarden terug voor premiering. We beginnen met nummer 59, een royale langgelijnde merrie. Goede bovenlijnen, ook voldoende rastype, lange hals erop. Hoofd kon fractie eerder zijn. Beenwerk, hij kon naar voorbenen iets correcter zijn, iets toontrainen dan iets nauw. We hadden ook graag iets meer hardheid gezien. De stap heeft voldoende ruimte, ook voldoende tact. De draf heeft goed achterbeengebruik, ook voldoende houding. Hadden we daar het voorbeen kon die meer uitleggen en ook iets meer souplesse tonen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. We hebben paard nummer 62. Paard met een luxe opdruk, mooi edel hoofdje erop. Hals is verticaal gesteld, voldoende lengte, kon iets meer neklengte hebben. Een bouw is voldoende lang gelijnd, kon iets geslotener zijn in de bovenlijn, daar mist hij een beetje de bespiering. Beenwerk heeft goede hardheid, dus ook rechtgesteld. Hij is een fractie sabelbenig. De stap is actief, met een goede tact. Een draf heeft hij ook goed achterbeengebruik, voldoende zweefmoment en gaat mooi opwaarts. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een 2e premie. Dan op kop is nummer 58. Een paard met veel rasuitstraling, voldoende sprekend hoofd, mooi gevormde hals. Is een ietsje zwaarder hals. In de bouw is hij voldoende lang gelijnd, ook voldoende sterk in de rug. Hij is een fractie neerwaarts. Beenwerk heeft goede kwaliteit. Hij is ietsjes stijl gekoot in de voorbenen. Het paard heeft vooral in de stap valt hij op in een mooie actieve, ruime, vlotte stap. En de draf heeft hij ook goede ruimte erin. Mocht erbij nog iets meer reizen op de voorhand, maar wel voldoende kracht. Dit paard wordt ook opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een 2e premie. Eigenaar gefeliciteerd. Dankjewel, heer Hellings, voor de uitleg. Result of the 4 years and older full book. Number 59 is stud book with a 3rd premium. Number 62 and 58 is a star with a 2nd premium. Drie hele mooie paarden, maar zoals we weten, alleen eerste premies komen terug voor het kampioenschap. Dus deze paarden zijn niet terug vandaag voor het kampioenschap. En dan mag meteen rubriek 5B zich klaarmaken voor deze ring in baan B. De nummer 63 voor de weg 66. En in baan 2 zie ik inmiddels Zulkezet, nummer 55, Stender, Jasper. En eigenaren zijn mevrouw J.C. van Ark en P. Weilega uit Oudega. 55 in baan 2. In het team Oudega naar Oud-Woude.
Nummer 1 staat inmiddels op het veld. Rieke, HSB, Reinder Uilenweert, vakkeneigenaar, familie Kibberbosma en Koolmerswaard. Luna SBS staat op het veld in baan 3. Elias Timon, vakkeneigenaar Reebaron en IG Baron uit Liebert. Nummer 63, de 4-jarige Veulenboekmerrie, Luna SB.
de prijs naar de jury nummer 54. Overal geëveerd van de eigenaar Breeding Farm Fabelhof uit Zuidwolde. Nummer 54, de tweejarige, staat opgesteld op baan 2. En zoals in het boek zit een hele mooie groep tweejarige merries wat betreft het aantal. 8 tweejarige merries zullen daar in de baan zijn. Rubriek 5b, de 4 jaar en oudere veulenboekmerries, paard nummer 63 in de baan. Een heel rassige merrie, mooie lange hals erop, doet ietsje zwaar aan, maar staat wel goed in het ras, ook lang gelijnd. De rug kon een fractie sterker zijn en daar scoort hij op deze onderdelen wel goed. Beenwerk heeft voldoende hardheid, ook voldoende rechtgesteld, wel wat smalle hoefjes. De heikelpunt is een beetje de stap, daar mist hij toch de lengte van de pas, ook de kracht. Hadden we graag ook wat taktvaster gezien. In de draf maakt hij voldoende ruimte, maar missen we toch het dragend vermogen en de souplesse en het schakelend vermogen. Vandaag wordt het paard opgenomen in het standboek zonder premie. Jeltje van Wonta, nummer 64, staat opgesteld op baan 3. Een 4-jarige veulenboek van Marcus. Moedersvader is Meeuwis. De vader is J.K. Dijkstra uit Kouden. En de eigenaren zijn mevrouw J.C. van Ark en P. Nieuwenga uit Oud-Woude. Nummer 64 staat in baan 3. Waarom ben ik nou de stom? Hè? Oh, nou. Nina heeft me goed geholpen, maar jij ook vanmorgen, hè? Ja, dat doet er iemand een licht uit, hè? Ja, nou, is goed. Die lag er vanmorgen nog al weg. Hè? Goed hoor. Hè? Ja. Oh, jij lag nog al weg, niet dat toen ik
Maar ik zal een beetje worden voor. Weet je wat een beetje worden? Waarin? Waarin is die gereden? Waarin is die gereden? Nee, wil je het hele verhaal vertellen tegen mij? Want ik ga het niet Kun je slapen? Dus mama, we trekken hem net. Waarom moet je daarin gaan? Jij bent echt een white. Nina, hou op, Badje, hou op. Badje dicht. Eén lief even. Hey. Nina, Badje, Nina. Hey, allebei. Jij ook al. Nou. Een verzoek van baan 1. Wilt u graag uw veulens aanmelden bij baan 1? Veulens aanmelden bij baan 1. Willen we ook graag daardoor. Ik weet niet hoe vaak hier is. Er zijn meeuwen. 3, 4, 5, 6, 7, 8. De maan. Blijf wel zitten. En bij de 2-jarige stad rond Sandy uit Noordstad. En de 53 tot een keer Zolle. Papa en haar familie Emmens en mevrouw Theebert uit Noordstad. Nou, Badje, hou op. Hey, hou op. Hou op. Nou, nou allebei. Hey, hou op. Hey. Nina, nou is het. Nina, Dit is paardjes. En dan hebben we nog het nummer 65. Jeanette. Een Bartelen. Hey, dit paard. En een Melly van Feitsen. Nummer 65 in baan 3. De fokker is P. van der Meulen. Is dat Uit niet Maren. De eigenaren zijn mevrouw H.I. en D.P. Sikkema uit Doezem. Nummer 65 staat in baan 3 in de rubriek 4 jaar en oudere veulenboekmerries. Melga. Ja. Die was toch ook al volledig gegaan? Nee, ik weet het wel. Waar is die dan? Die loopt ergens in de tafel toch. Melga. En dat loopt mooi door. Zowel in baan 2 en in baan 3. Baan 1 heb ik niet helemaal gekomen. Maar ik kreeg net het verzoek. U mag zich melden bij baan 1 met uw veulen.
baan 2 hebben we inmiddels staan nummer 57. Parel Westreen. 2-jarige melding van Overal. Kernmelding van Michael. Wakker eigenaar is de maatschap uit de Westreen. Hou op. Maak je. Nina, hou op. Klaar. Hey, nou, anders ga ik ook niet met jou worden. Nou. In baan 3, Ron Chinnik, nummer 65, Pakkeleur vijfde. En nummer 66 is al de groepigheid afgemeld. Dus is ook de laatste in deze rubriek. Een verzoek aan nummer 56 om dit te melden bij baan 2. Wereldmeester nummer 56 ben je wel of niet aanwezig. Paard nummer 65 in de baan. Paard dat voldoende rastype heeft, een sprekend hoofdje. De hals is verticaal, maar de hals. Hij doet het niet meer. Test. Heeft u deze nodig? Dat weet ik niet. Dat denk ik. Ja? Zal ik eens Oh. kijken? Ja, dat kan. Koffie. Kleine technische storing, maar die is verholpen. We waren bezig met paard nummer 65, paard dat voldoende rastype heeft, sprekend hoofdje. De hals is verticaal gesteld, maar qua vorm hadden we graag iets anders gezien. Hij heeft veel onderhals. En de bouw heeft paard een goede romprichting. Schouder is ietsje steil, voldoende lengte in het kruis. Beenwerk is
goede hardheid, ook voldoende rechtgesteld. Fractie gehoekt in het achterbeen. De stap is voldoende ruim en krachtig, is ietsjes gehaast. Met name de draf hebben toch wel een bemerking. Daarbij mist hij de draging en de ruimte en ook de kracht. We moeten daar meer zweefmoment zien. Dat beperkt hem naar premiering toe. En de paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Horse number 65 is taken in the stud book without premium. In deze rubriek 5B hebben we 1 mening terug, nummer 64. Jeltje van Walta, geboren op 20 mei 2019. De vader is Marcus. De moeder is de sterdochter van Meeuwis. Fokker J.K. Dijkstra uit Kouden. En de eigenaren zijn mevrouw J.C. van der Ark en P. Liebega uit Oud-Woude. Nummer 64. Stap rond, rubriek 5B. En dit houdt meteen in dat we ook rubriek 6A zo met de baan mogen hebben. De eerste groep 3-jarige mensen. De jury is eruit, dus ik geef de microfoon aan de heer Hellings. Dank je. De tweede groep 4 jaar oudere veulenboekmerries. Nummers 63 en 65 zijn opgenomen in het stamboek. Nummer 64 is terug voor premiering. Paard dat voldoende rasuitstraling heeft, een edel hoofdje erop heeft. Ook een voldoende lange hals. In de bouw is hij evenredig gebouwd. Goede romprichting. Kon in de bovenlijn een fractie sterker zijn. Beenwerk is voldoende rechtgesteld. Het is ook iets recht in de achterbeen. Maar verder wel correct. De stap heeft hij voldoende tact. We hadden daar toch graag iets meer kracht en souplesse gezien. In een draf heeft hij voldoende houding. Maar hadden we graag meer dragend achterbeen gezien. Ook iets meer kracht in het achterbeen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Eigenaar gefeliciteerd. Ja, de beweging is... Weer een beetje tevreden worden voor het doorheen. Ja, hè? Mooi. Ja. Maar ik misschien bij hem wel, ondanks alles wat op de voorspelling. Een bezoek aan de 2-jarige Marlies. Graag de laatste naar baan 2. We willen ook graag hier doen. Nee, ik denk dat dat begin gaat 48% stijl. Ja, goed, dat ben je wel nog knap. Ja, maar weer vreemd, dus nee. Ja, geld terug. Geld terug. Hier rijden brein. Ja, die handen hoeren, dat is het. Wat voor nummer hier? 6 hier, 6 hier. Ja, die kan je er weg rijden, kan die Peter weg. Die moet zware brein nu laten. Ja. Ja, dan moet je een groepje voor.
maar de lorren eronder zijn, dan kun je er zo in Je zit zo te warm zo, maar die Ja. keer je ook naar beneden. Ja. Ik steek En ze inmiddels erin, zijn we de eerste groep 3 klaar Ja, in de dan baan. komen we. Komen we. Ja, Rubriek 6a. ja, die gaan dan lekker kapen even een liefde broek. Ja, maar ik denk, zo'n heel spel scherp, maar die hoe steek je hier? Nee, hoe steekt dat hier zo aan? Maar de share steken is ook stoer. Ja, maar dan een beetje droger, dan valt En het nummer 56 staat opgesteld. En baan 2. Romy van Stukken. Een over keer Ulke. En de fucking eigenaar is weer meester Warten. Ja. Zo is het blij, zo Oh, is het ja, blij. ja. Nou, dan vind ik dat is wel mooi dan die dat hier ook wel. Ja, ja, blijft zo. Ja. Ja, maar dan remmen. Ja, ja. Hij ook van hier en met draaien en blauw uur en met de draaien. Hier binnen wat Twente, ik denk hier jongen. Maar daar hoeft ik niet keuren, we werden nog 5 Ja. Ja, goed hoor, als ik links te doen. Nee, nee. Nee. Oh, no, je gaat staan en ik kan het zeggen. Ja, dat zie ik al je les. Ja, ja, ik ben alle broers en de minen. Het deelt weg. En dan die slag dat ik nog doe. Ja. Nee. Met name, maar dat is nog een slachter weg. En die Ja. had ik in vast en kijken. En die vindt het ik leuk. Ah, nou ja, dat ben ik. Ga ik op de TV nog. Ja, weet je. Ja, want dat is net te veel mooi, hè? Nee, ja, goed. Nee. Dat wordt boven de stel. Ja, al die praat en wel. Ja, ja. Hakken en dat. Ik had een poort hier en ik ging overal. Ik had ook geen poort gehangen en betalen. Alleen die in. Nee, maar dat ging in het nooit baan, maar dat wordt wat bankjes ertussen, dus ik kon zeggen dat hebben we daar net. Nee, Maar als ze daar nog bankjes van zien, ja, nou zo bedoeld, Ja, dan ja. kun je bij de ring. ja, het was mooi tussen niet. Ja, ja. Dus dat hoeven we dus in werk ook. Ja. Nee, daar waren het een stuk mooi. Ja, ik heb een compliment. Ja. Of je gaat even over hem spreken. Nee, Ik denk, nou, die hoor ik helemaal niet zo. ik denk nou, dan ga ik maar even naar de paard aan en ik er hier en Ja, dat wil je echt jongen. Nee. Maar het valt in een wolles voorzitter. En in baan 3 staat opgesteld Marta DEM. Gaan we dan even voor dingen. Nummer 105. Een tijdschrijving. Dat zal ik even. Marta is in Jouwen. Oh, dat is juist nog even niks. En moedersvader zal nummer 105 naar opgesteld in baan 3. Nee, ik ken luisteren. Hoor ik er niet op.
eigenaar van nummer 105 is Van der Meulen. Marta Vils. Met de directie Sjoerd van der Meulen. Marta, jouw keer Java 105, de eerste meerjarige wereldtitel voor de jury. Of de staat voor de jury in baan 3. Zo'n amateur, die ben wel leuk, hè? Ja. Zat ik er weer terug? Hij kan ook goed bewegen. Nummer 65 zo Sinte AL. De vader van Sylvie is Ine Rijns 07, de moeder is een dochter van Beert. Ter presentatiejury. De vader is A-leiding, Dekker uit de Marksen. Hieruit zijn de eigenaren Albert Leuk en Sebastian Tiller. En
gezet. En de volgende is al volgt. Nummer 53 op kop. Nummer 53. Dan nummer 50. Dan 55. 57. 56 en 51. Dus voorlopig op kop op 53, dan nummer 50, 55, 57, 56 en 51. De groep weer compleet. Jullie zal de groepbeweging compleet bekijken. Of het de volgende definitief is, of dat er nog gescholden gaat worden. Nummer 68 staat Ivan Lee. Wat het van de mensen overal voor. En van de eigenaar van die Agen Okkema uit Siegersrode. Dus die strijd in baan 2, die geeft de microfoon aan Piet Best. Joost, hoi. Allemaal nog veel jeugd te zitten. Je ziet wel eens ook van die jongens vroeg rijden, maar dit is allemaal nog van 2 jaar gevaren. Dus dat is goed te zien. Opletten, Konrad! Een hele goed ruimte gehad, dus we beginnen met nummer 53. Dat is een langgerekt paard, die even in zijn hoofd mogen zijn, een goede lange hals, die goed geplaatst is, schouders een beetje staan, en de rug is genoemd sterk, kruis onderkant sterker mogen zijn, de paard is gewoon ietsje help, paard zou in de stap wat ruimer mogen zijn. Draf ook sturen mogen hebben en iets op laten draven en spreken van de rest. Maar zo zeggen, maar inderdaad, de deur heel veel geleerd, dus volgend jaar zal hij naar Zuid-Afrika stappen en draven. Hij krijgt vandaag een wedstrijd van deze de beweging zal ruimte zijn. Rijden nu nummer 56. Een paard wat iets meer een rem in zijn lijf mocht hebben. Dat is een edelhoofdje, met een vermoedene lange hals die goed geplaatst is. Het schouder ligt er vermoedene saai in. In de rug zou hij iets meer lengte mogen hebben. Ook in het kruis heeft hij vermoedene lengte, ook goed van ligging. Het paard is lichaam weinig. En het zou iets meer in het voorbeen mogen hebben. Wel een paard dat goed zat, geruimd zat. En in de draf zal hij weer gedragen mogen komen. Hij heeft 2 premien gedaan. Nee, die achter. Dan rijden we 57, paard zou iets enger in zijn hoofd mogen zijn, heeft een voldoende lange hals, heeft iets onder de hals, het schouder is wat stijl en vermoedelijk sterke bovenlijn, ietsje gedreven op de letterpartij en dat staat ook weer terug in de beweging, dus zal wat ruimer mogen stappen en ook in de draf iets meer mogen rijden, krijgt ook een 2 premie gedaan.
53. Een paard met veel rasuitstraling, ook heel goed gebouwd, wat direct in het midden zit. Maar een paard wat een goede houtstand heeft, lange hout. Dat is lang en ook goed van ligging. Kruising, zietje, helft. Paard zou wat ruimer mogen stappen en ook een draf iets meer gedragen mogen zijn. Maar het paard heeft een prachtig interieur en een veel rastzieke, vandaar dat hij vandaag ook een eerste premie krijgt. Dan krijgen we nummer 50, het paard met iets eerder in zijn hoofd zou mogen zijn. De hals is zwaar en diep bij de borst. Wel een sterke bovenlijn, kruising voldoende van lengte, is iets stapelbenig, maar een paard wat heel goed zat. En die draf buiging heeft en ook een zweefmoment heeft. En een sterk achterbeen krijgt ook een eerste premie vandaag. En dan nummer 53, een paard dat voldoende edel in zijn hoofd is. De hals is voldoende van lengte. Heeft een zangshouder, een sterke bovenlijn, kruising is ietsje lengte mogen hebben. Voormeen kan ietsje lengte mogen hebben. Maar een paard dat makkelijk zat met veel gekregen. En zou daarbij dus niet te ruim mogen zijn, maar als hij eraf dan rijdt het paard en dan heeft een heel goed voorbeen gebruikt en achterbeen wordt goed naar voren geplaatst. Vandaar ook de eerste premie vandaag. En de eerste premie zegt natuurlijk geen garantie voor volgend jaar dat men gelijk de eerste premie sterren heeft als Sterren heeft. Als hij dat mag kunnen worden genomen in het keuringsmoment, nu krijgen ze de eerste premie. Ja, waar ben je mee bezig? Nee, men niet zo. Dankjewel, heer Wens van de uitleg van de 2 jaar Ellis. Welkom 53, bureau 50, beide bekroond met de eerste premie. Dus twee Mellies zien we ook terug voor het jeugdkampioenschap. Nummer 55, ook een eerste premie, nummer 57 en 56. Een tweede premie, nummer 51, een derde premie. Een mooie groep, tweejarige Mellies. Fokkers-eigenaren, Provincia. Even een correctie wat betreft de centers. Zoals ik het in het programma goed kreeg, worden alle eerste premies uitgenodigd voor het kampioenschap. Dus nummer 55 wordt uitgenodigd. Dus 53, 50 en 55, alle drie de mensen met de eerste premie worden uitgenodigd voor het kampioenschap. Nogmaals, een roep aan de eigenaren van de veulens, kom naar uw baan. De jury staat daar te wachten. Eigenaren veulens, graag naar baan 1. We willen graag door. Dus alsjeblieft, komt u met uw veulens. Gaat in de baan, maar dan gaan we maar op een snavel al, ja. Die is in de kiddie. Ik weet dat je al in oude leugen nog, dat kan ik tussen mij. Ja, merk je. Ja. En we willen graag in baan 2 door de
2. Hij de werkplaats een beetje leiden. Ja, Blom kan hem kwam hem, maar die hadden winkel dingen. Leuk, dat had ik wel bij. Maar goed, al je dat bellen en doen, zo dan dat vind ik toch. Oh, mooi toch? Ja. Van vorige week waarschijnlijk. Die is echt gelijk eronder, hè. Die inzet. Weer de net. Maar ik heb het nooit eigenlijk hier weer dubbel zwaaien. Dat is heel sorry van. Ik ga dan nog een ander voetbal. Ja. Die hele klop. En die pijn heeft dan toch weer een soort. Nou, die worden eigenlijk al je vlakken onder. Nice spelen. Nee. En inmiddels hebben we de ruiming aan het hoofd stappen in baan 2. Ja. Ja. Ja, dat is ideaal. Ja. Ja. Nee. Maar oké, ja, nou ja. Net nooit meer, dat mag niet. Ja. De jongens, ik zou dit niet meer dood worden. 40 graden kijk, dat vond wel. Ja. Nummer 101, 102 en 103. Ja. Maar in ieder geval. 3-jarige en oudere veulenboerderij in baan 2. Wat zie je daar nog wel eens? Onder de heen staan, dan had je net al een beetje zo. Ja, en dan ben je in recht mee kwijt, hè? Ja, maar dan weet je weer dat ze niet goed. Nee. Nee. Ja, hij zag hem altijd maar op. Ja. Nou, hij zwanger is een breed van Woffel. Ja. Maar hij was niks in, maar in ieder geval hij won veel. De draai werd vorige week, je krijgt de straat, dat kan dat wel leiding naar vier. Maar dan ben je een soort leiding. Ja, heel groot. Heel groot. Ik jij er meer niet klaar. Ja. En ik jij dat er is nog. Nummer 70 in baan 3. Nina voor de land van Bartje. Jasper. De vader is Bente. Van de eigenaar is Jenny Hamminga. Deborah Kuiper. Jenny Hamming. Deborah Kuiper uit Assen. Nummer 70. Baan 3. 13-jarige Nina voor de land van Bartje. Jasper in de Bente. Ja. Maar die jonge boer, maar die 54 is een zoon van boer, die staat voor in de dat is in de bank. Jij zegt niet echt de hydrogen en dan kan je niet spelen. Dan komen de hinder en dan kan je achter de moeder. Ja, die hinder en de spier, die is eruit worden. Ja. Die kunnen zich niet al. Wat? Nee, die is ook.
zongen. Ja, die dek Willem. Dat is ik hem wel. Die dek Willem. Ja, en daar zie je het door maar te praten. Ja. En toen zei hij, wij hebben een mooi verhaal. Ik heb de bekomen reden. Ja. Nee, maar zag ik niet. Ja, ja, ja. Nou, dat winnen van die strookjes. Ja, Dat bliksem. kende ik niet. Ja, maar dat hier moet redden. Ja, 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 dan ben ik eerlijk. maar dat weet ik nou. Ja, Ja. zo vind ik het ook wel leuk. Ja, En zie je hoe hij denkt, dat kunnen ze niet. Maar dan krijg ik een matje. Ja, ja. Hè? Ja, dat is allemaal wat dat niet meer. Ja. Als ik al een hoekje val. Ja, dat. Ja, dat valt me dan lekker. Ja, dat is. Ja, maar ik. Ja. Ja, ja, ik weet het. Toen zie je dat je goed aan het denken. Zo beginnen, hè? Ja, dat heb ik in. Ja. Dan zit die hoorde ik in de haast, die valt op en die jeugd die dat er net met de Nee, dat ken ik gewoon dus. nee. Maar ik zit wel in een boel cel wat het kost. Dan moet het overkomen. Ja, Hoeveel hing is hij? ik heb een sideboxen en dan ben ik gaan op jou vol en dan bloot 12 af. Rubriek 6a. Driejarige paarden voor opname. De nummer 70 in de baan. Paard dat goed in het rastype staat. Edel hoofdje erop heeft. Ook veel behang. De hals is goed qua vorm. Wel wat horizontaal geplaatst. In de bouw is hij evenredig gebouwd. De rug kon een fractie sterker zijn. Beenwerk kon het voorbeen iets correcter zijn. Hadden we graag linksachter toch iets harder gezien. De stap, dan blijft hij een beetje kort. Mist hij de souplesse. Dat zien we ook een beetje terug in een draf, een beetje hoog ritme. Hij moet daar toch iets meer in balans lopen en iets meer kracht in het achterbeen ontwikkelen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Horse number 70 is entered in the stud book without premium.
Baan 2 en 3 hebben we mooi bezet. Alleen in baan 1 is het toch wel een beetje een drama. We hebben daar geen mensen met veulen. Graag een verzoek aan de eigenaar. Kom naar baan 1 met uw veulen. We staan daar te wachten. De voertuigen staan klaar. Graag met uw veulen naar baan 1. Dus niets te doen. En bij de veulens hebben we op dit moment 2 eerste premies. Dus nummer 1, Imke van der Mesken. Johan Martsen. Dat is de sterrenmeter van Lucas. Van de eigenaar van de vereniging Hagen Opgemaakt zit te houden. Dus nummer 1 en eerste premie. En nummer 21. Willem. Een Friso. Uit de stadboekmeiding van Alke. En voor de eigenaar is mevrouw Ankie Couperus Sportma uit Grote Gast. Dus 1 en 21. Beide een eerste premie bij de veulens. Ik hoop een Friso laat verwant. Friso Alke. Is dat nummer 1? Ja. Dan moet het mee. Nee. Nummer 71 draagt zich in het hoofd. In baan 3, de 3-jarige Marcia van Hessink. Jurre uit het Wolvert. Fokker, Stoofsalon, Jurre. En de eigenaar R. Haaien uit de Gieten. Nummer 71 draagt zich rond in baan 2. Baan 3, sorry. En in baan 2 is erop gesteld Meeuwis. Omenden, nummer 102 in baan 2. Een Tiemen Kitschalke. En de volgende eigenaar is die Nap van Eyck uit Wilmes. 102. Erop gesteld in baan 2. Een 3-jarige Bruin van Tiemen. Paard nummer 71 in de baan. Paard dat lang gelijnd is, ook goede romprichting, evenredig gebouwd. Een rastype heeft hij een lange hals met wel wat onderhalsen. Hadden we graag iets verticaler gesteld. Hoofd is voldoende sprekend. Beenwerk is voldoende hardheid, is wel heel recht in het achterbeen. De stap, daar stapt hij een beetje vanuit de heupen. Hij is wat stug in die achterhand. Maar voornamelijk een draf, ja, dan mis je toch de regelmaat. En gezien om die reden kan hij vandaag niet opgenomen worden. Horse nummer 71 is not taken in the statbook.
Voren, overal weer Onne, Fokkerijgenaar, A. Bronsma en M. Bronsma van der Meij uit Witmarsum. Nummer 72 staat opgesteld in baan 3 bij de 3-jarige Mellies. Nou, dat bedoel ik, maar dat laat je net verkeerd. Want dat komt van Oortslaan van de grote kant al de laan. En dat hier de voorzitter wil toen die wonen. En die is ook gewoon mooi, die ging dus een soort van sportpromotie. Ja? Ja, ja, zeker. Want ze winnen alles voorvesten. Gewoon bij Frits. Ja, wie hè? Hè? Nee, zeker niet. Nee. Maar als je dan doet dat er staat. Ja, dan moet je smerig. Dan weet je wat het is, dan kan je gewoon maar op de pakken, want dan is er niks meer. Hè? Wat ik hier gewoon net doe. En inmiddels krijgen we de laatste rang in baan 103. Max van Zal Brandsma. Overal weer Renters. De fokkerij naar A. Brandsma. En M. Brandsma van Witmarsum. Een treintje voor elkaar. Deze heeft zowel baan 2 als baan 3 gezet. Nee. Ja. Even voor de eigenaren van de veulens. Mocht u al klaar staan met uw veulens, kom gerust ook naar de baan. We willen graag veulens bij de baan. Dus als we geen eindzones hebben, dan maar de meeveulens, maar we willen graag in deze baan doorsturen. We staan daar nu te veel stil.
Paard nummer 72 in de baan. Paard dat goed in trastype staat. Een goed gevormde hals heeft, ook lengte erin. Het hoofd is voldoende sprekend. En de bouw in een goede romprichting. Sterke bovenlijn, sterk. Hij houdt zo in de beweging een beetje strak. Beenwerk hadden we toch graag iets meer hardheid gezien. Hij is ook heel stijl in de voorhoeven en daarbij kon hij ook iets correcter in de standen. Ja, de stap mist hij vandaag ook de regelmaat. En in de draf heeft hij wel goede ruimte, maar mist de souplesse en heeft ook wel moeite met de goede regelmaat. Gezien de stap toch de beperking is, vandaag geen opname. Horse number 72 is not entered in the stud book. Nummer 109, een bijschrijving staat in baan 3. Een jonge Timon Danekeer Meijzer. Een 3-jarige meid gevochten bij Veldhuizen in Putten. En zoals je het op het papier kan zien, is hij nog in eigendom van de heer Veldhuizen uit Putten. Mocht dat niet zo zijn, dan hoor ik dat aangeven. Fokker en eigenaar B. Veldhuizen uit Putten. Nummer 109 in baan 3. Nummer 109, Timon Maalmeijzer. In baan 3, Fokker eigenaar B. Veldhuizen uit Putten. We hebben inmiddels de Ruinen aan het instappen in baan 2. Drie stuks aangemeld en ook 3 aan de divisie te laten zien. Nummer 101, de grote van denk ik in baan 102 en 103. De volgorde is ook de stapvolgorde 101, 102 en 103.
eerste microfoon aan de heer Bergsma en die zal deze ruimte toelichten. Oh, we beginnen met nummer 103. Paard met heel veel ras, heel hoog. Hals, goed op staat. Schuinhouder. De bovenpartij is in de rug sterk. De lendenpartij is iets strak. Een kruis wat goed van ligging is. Het paard is wat taalbenig en iets weet gekocht. De stap is ruim en makkelijk door de lichaam en een goede stapper. In de draf, dan zou de stap al iets meer gebleven zien en ook dat kan meer onder het lichaam worden geplaatst. Maar vanwege een hele goede stap en veel rust van het paard vandaan, sterk met de tweede training. Nummer 102, een paard met een voldoende inloop, met een hals die verticaal gesteld is, goed op het lichaam geplaatst, iets diep uit de borst. In de rug zal je iets sterker mogen zijn, ook de linkerpartij is wel goed aangekomen. Het thuis van ligging zal iets meer lengte mogen hebben, ook in het voorbeen zou je dus iets meer lengte willen zien. Maar het paard wordt ook heel makkelijk stapt en eraf goed achter op de vochtkijk, gaat zitten en is er goed aan te nemen, ook sterk met de tweede training. Dan krijgen we nu nummer 101, de kleinste van het stel. Paard van 1,78, maar goed in verhoudingen. Een lange hals, heel hoog, goede schouderligging, veel schootontwikkeling, sterke bovenlijn, kruisen zou iets meer de lengte mogen hebben dus zien. Het paard wordt heel gemakkelijk stapt en een draf, maar je niet zegt, een heel sterk achterbeen met veel buiten en ook veel zweefmoment, krijgt vandaag ster met de eerste premie. Gefeliciteerd! Dankjewel voor deze uitleg van deze 3 prachtige rijden. Alle 3 sterren geworden. Waarvan nummer 101 op kop stond en de eerste premie kreeg. Nummer 102 een tweede premie en nummer 103 een tweede premie. We zien alleen geen terrein terug voor het kampioenschap. De regels zijn niet in komen zo dat de kampioen moet dan eerst springen en dat heeft deze ook, de beste. Alleen geen lid, ze zijn geen lid van deze vereniging. Dus we krijgen geen kampioenschap aan rijden. Ook de eigenaren gefeliciteerd. Nee, publiek. Paard nummer 109 in de baan. Paard dat goed in het rastype staat. Goed gevormde hals, wel wat zwaar. Mocht ook meer neklengte hebben, wel een edel hoofdje. Ook veel behang. In de bouw is hij voldoende lang gelijnd. Hij kon iets sterker zijn in de lendenaansluitingen. Hij is ook fractioneerwaarts. Beenwerk is heel fijn en hard. Is iets hol in het voorbeen. De stap, ja, daar heeft hij toch wel moeite voor de goede regelmatig houden. In een draf heeft hij wel wat ruimte, maar dan mist hij ook de balans. Gezien de kwaliteit van de stap kan hij vandaag niet opgenomen worden. Horse number 73 is not entered in the stable.
publiek. Een 6A is klaar. We krijgen 3 paarden terug in de ring. En dat zijn de volgende nummers. Op kop over nummer 68. Daarachter nummer 69. En dan nummer 105. Dus 68, 69 en 105. De eerste groep 3-jarige mensen, Rudy 6A. In baan 2 zijn we alweer bezig met stamboekmerries. Die voor graag erover komen. Nummer 5 staat niet. Is een wijsscheiding. Of hij is een wijsscheiding. Een eindloop van Sjoerd Vermeulen. Acta VDM. De jongen Jouwe uit een Tjalla. Overleg gegeven, maar volgens mij is de volgende wel definitief. En ik geef de microfoon aan de heer Hellings. Dan moet je wat eraf naar achter komen. We hebben hier 7 paarden gekeurd. Het was een heel wisselende groep. Deze 3 zijn terug voor premiering. Op de derde plaats nummer 105. Paard dat goed in het rastype staat, royale voorhand heeft. Ook nog een jeugdige opdruk. En de bouw voldoende evenredig gebouwd is, wel iets opwaarts. Hij is heel strak op een rug-lendenpartij. Kon ook een kruisligging iets correcter zijn. Beenwerk is voldoende hardheid, ook iets gehoekt in de achterbenen, fractie week gekoord. De stap, voldoende ruimte, maar missen daar toch een beetje de souplesse en de kracht. En een draf heeft hij een goede houding, heeft een goede ruimte, actie in de benen, mocht er ook iets meer draging tonen, maar wel voldoende ruim. Dit paard wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Voor een hoge waardering moet toch de kwaliteit van de stap en het beenwerk beter zijn. Nummer 69, een paard met een royale voorhand, goed gevormde lange hals, staat mooi op het lichaam. Het hoofd kon iets edeler zijn en de bouw is hier lang gelijnd, de rug is voldoende sterk. Beenwerk is iets gehoekt, heeft voldoende hardheid.
De stap is hij actief en voldoende ruim. Ook in de draf heeft hij veel ruimte er en een goed achterbeen gebruikt met voldoende zweefmoment. Dit paard wordt opgenomen in het stamboek. Ster met een tweede premie. Dan hebben we nummer 68. Dat is een heel moderne, langgelijnde merrie. Mooi gesloten in de bovenlijn. Ook veel rastypen, royale voorhand, sprekend hoofdje erop. Beenwerk heeft voldoende hardheid en ook goed rechtgesteld. De stap is hij voldoende. Hadden we trouwens graag iets meer ruimte gezien, iets meer zien doortreden. De draf is heel ruim, goed opwaarts, veel balans erin, makkelijk schakelend. Gezien zijn goede bouw en rastype en met goede draf wordt het paard opgenomen in het stamboek. Ster met een eerste premie. Eigenaar gefeliciteerd. Horse number 105 is taken in the stud book with a third premie. Horse number 69 is taken in the stud book with the star second premie. And horse number 68 is stud book star with the first premie. Op de tweede plek nummer 69. Ster met een tweede premie. En nummer 105. Stamboek geworden met een derde premie. En 68 zien we natuurlijk weer terug voor het kampioenschap 3 jaar en ouder. Dat was de eerste groep 3 jaar geleden, zouden we graag de rubriek 6B aan de baan. Eveneens weer een groep 3 jaar geleden, voor opname van de sterverklaring, de nummers 74 tot en met 80. De nummers 74 tot en met 80, graag naar baan 3. Nummer 2 in 90 loopt in baan 2. Philipje Zanke, Albert Naga. Geboren op 17 april 2019. Ik geef die gewoon even aan de heer Bergman. Dankjewel, dit is de stamboek aan mij is heel geweest. Nummer 91 hebben we ook niet verhoogd. Die zou de draf en dan werk meer tijd moeten hebben om een surf te kunnen verdraaien, ook in de rastbouw. Nu hebben we nummer 92, een paard wat vermoedelijk innerlijk is, ook een lange hals heeft, die niet horizontaal is. Het paard zou in de rug sterker moeten zijn, terwijl het kruid lekker partij is te weten. Het paard heeft een kort, een behoorlijk helder kruid. Beenwerk zou vooral rechtsvoor correcter moeten zijn. Stap is die voldoende ruim, maar zou je meer kracht mogen hebben. En die kracht is het ritme wat hoog en zou je meer bedragen mogen komen. Maar dat moet verder verhoogd.
Nummer 89 staat opgebeld, stelt in baan 2. Bij de 4 jaar oudere Stamford en Wouter van der Netmans. Jesse Arjurgen, gevonden bij Van der Bijen in Nederland op de stelling en in eigendom van mevrouw Eebuin uit Hemrik. Nummer 89, baan 2. Nummer 75 staat in baan 3. De tweede groep 3-jarige medisch. Maan van Zevenhuizen. Een dochter van Mathies. En een kroon triple aanmerking van Rijnder. De kop is van Rudy van de Hoeven uit Bunschoten. En de eigenaar is mevrouw D.J. Lindeman van de Wal uit De Willem. Nummer 75 op dit moment in baan 4. Bij de 3-jarige medisch. Mathies keer Rijnder. Ja, een draai hier een naam van. Die komt. Nee, ja, dat is niet in een podium. Ja. Ja, die gaat later een keer meer. Maar van mij die het in de sport nog heel. Ja, die sport dan ja. Maar ik ken net. Rianne nog. Juist. Ja. Rianne Kees. Oh ja? Voor die een keer voor elkaar gespeeld. Want die hier altijd heel vaak ja, ja. Nog van die weg. Gewoon niet van die weg. Ja. En je nee, van de ster. Ja. Nummer 76, Meis T. staat opgesteld. En de 3-jarige mensen van Overal. De moeder, vader is Duitse, de vader is VHWM, Duitse en Duits uit Wagenburg. En de eigenaar is mevrouw HAL uit Zandberg. Nummer 76 opgesteld bij de 3-jarige mensen.
dan over een keer afgebouwd. Ja, juist. Ja, ze waren wat ons. Dat heb ik geweldig voor het strand. Ja, over een keer. Maar ik bedoel, dat doe je niet. Dus voor mij, meneer, wat hier nou gebeurt, die vind ik wel heel goed. Deze die loopt ook niet. Dat is voor jou, ja. Hè? Moet maar wat horen voor. Die een beetje weg in de net zo het is. Dat vind ik helemaal niet. Die zakken dat we nog een beetje voor hem. Ja, hier staat hij wel wel. Nummer 9 staat in baan 2. Ulrika SP. Circuleert. Fokker. Toeterij Hendrik. En Hendrik. En de eigenares is mevrouw Annika Beuving uit Deur. Nummer 90 staat in baan 2. Ja. En die jongen, hè, die hij fokt het, hè? Ja. Ja. De rubriek 6B, paard nummer 76 in de baan. Paard dat voldoende rastype heeft, een goed gevormde hals. Mocht daarbij iets meer lengte hebben. Het hoofd is ook iets lang. De bouw, het schouder is goed gelegen. De rug-lendenpartij voor een 3-jarig paard is te week. Kruisligging is goed, voldoende van lengte. Beenwerk is voldoende rechtgesteld, hij is wel iets week gekoot. De stap heeft hij... is een vlotte stap, mocht daarbij iets meer ruimte maken. De draf blijft hij toch op de voorhand, mist hij het dragend achterbeen. Dit paard, gezien zijn van een 3-jarige de bovenlijn, de rug-lendenpartij te week is, kunnen we hem helaas niet opnemen. Horse number 76 is not entered in the stud book.
Plaats nummer 77 opgeteld. Missen van de Venkelhoeven. Jongen Jouwen. Een sterheid van Sapen. Fokkereigenaar J.E.M. Kloppenberg uit Dalsen. Nummer 77 in baan 3 bij 3 jaar race. Graag met goed rubriek 8 naar de voorstelling. Rubriek 8 naar de voorstelling. De 4 tot en met 6 jaar de termijn vraagt met goed voorstelling baan 2. Nummer 89, bijna 4 jaar en oudere stamboekmeester rond. Deze is terug op de premiering. In 2014 en is 9 jaar oud. Adrie Visser, meermaals in de jury. Tot er haast bij het Friesland. De eigenaar is van Eduin uit Strik. Volgend Essel en ik geef de microfoon aan de heer Bergman. Dankjewel. De rubriek Terugvaart van Deur terug. Nummer 81. Vaart met een vermoedelijke niet zo digitaal is, maar waar het rechten heeft. Goede samenleving, want in de rust is de sterk in het paard is 9 jaar, heeft een goed bewaard. Paard stap gedaan en hij kiest goed door het lichaam en het draf. Als je mond opwaart, had ik een goed achterbeen gebruikt. En race in het front. Vandaar dat ik gedaan wat gepromoveerd tot sterk mee. Gefeliciteerd met de tweede premie. Een mooi resultaat geweest met die trojke van Westland. Nummer 89 sterk geworden met de tweede premie. En ben je inmiddels van 19 jaar oud. Inmiddels zijn we met rubriek 8 begonnen in baan 2. De 4 tot 6-jarige stemmerniets. Waarom komen deze medisch op de keuring op de fokdag? Ja, die willen graag een doorverwijzing krijgen naar de centrale keuring straks in september in Haarlem.
in de baan. Paard dat een rastype toch wel wat mist. Hij mist de lengte in de hals, ook de oprichting. Hij is heel horizontaal aan de hals. Hoofd is voldoende sprekend. In de bouw is hij schouderrit wel lengte, is wel wat stijl. De rug, lendenpartij is heel strak. Het kruis heeft voldoende lengte. Beenwerk, voldoende hardheid. Hij kon karakter in de bouw van het rechter spronggewricht. De stap maakt hij wel ruimte, maar mist hij de regelmaat in. In een draf mist hij ook de souplesse en heeft hij moeite met de regelmaat. Gezien zijn beweging wordt het vandaag geen opname. Horse number 77 is not entered in the stud book. In baan 3 hebben we inmiddels staan Madonna in Oor Overheen. Geworden op 11 mei 2021. De vader is Marcus. De moeder is een stepdochter van Tjalle. En fokker-eigenaar is mevrouw G. Oldenburger gewisseld uit Hooghalen. Nummer 78 staat opgeteld voor de jury in baan 3. In baan 2 hebben we inmiddels Stermens aan het ronddraven.
daar opgesteld. Freya M. En van Jasper. Moederschade Jesse. Fokkerij naar mevrouw Christina Mag. Pro 90 in baan 2. Het is hier voor een 6-jarige Temmeries. Die kennen er mee. Dat geldt je op mee. Ja, dat gaat het zo. Nee, dat gaat het, maar die willen van je heel goed. Nee, nee. Maar zie je, dan ben ik daar weer al een beetje hoorde. Dan denk ik maar wel niet eigenlijk. Ja, ja, zeker. Ja, daar heb ik niks meer mee. Dat is leuk. Peulenboek, ik ben niet bij de eerste baan en de rit. En dan was het passen. Die ben ik nog gekomen. Baan 3 staan inmiddels Maaike, Utrecht-Train, Efke Keroinsen en bureau 79. De 3-jarige meidie, Efke Maalboysen, Maaike, Utrecht-Train in baan 3. Ja. Want hier en waarom, toen weet ik nog, we kwamen nog verder hier op de keuren ingereden. Maar dan weer we nog net een soort van niet helemaal mee. Maar hij zag ook in dit nog. Ja. Ja. En dat weet ik wel belangrijk. Ja? Janavira V. Nummer 93 staat opgesteld in baan 2. Dubbel A-systeem met de combinatie Johannesmaal Schalke, Fokker-eigenaar, mevrouw G. de Vries en Boulevard. Nummer 93 staat opgesteld in baan 2.
Termees. En dan staan we weer opgesteld in baan 3, de 3-jarige Melly Mila S. Geboren op 6 juni 2020. De naam van deze Melly is Alwin. Moedersvader is Pier. De vakkeneigenaar is A. Slits uit Dalen. Nummer 80 staan we dus opgesteld in baan 3. Rubriek 6b, 3-jarige mens. Ja.
Het was weer de laatste van rubriek 6b. En wachten we even op de volgorde hoe we de mensen zo terugkrijgen in de baan. Ik meen dat er staan ook geen weer, maar hij komt terug. Oké, nou ja. Dan wil ik graag de rubriek 6b in de volgende volgorde binnen hebben. Nummer 75. Nummer 75. Nummer 78. Nummer 80. En nummer 79. Dus 75, 78, 80 en 79. Dat is de voorlopige volgorde in deze rubriek. Ik zie dat baan 2 ook klaar staat. Dan gaan we even baan 3 voorgaan met de 3-jarige meisjes. Dan kunnen we hier weer verder. En de volgende rubriek 3-jarige meisjes. Volgens mij is de jury er bijna uit met de 3-jarige meisjes en geeft het woord aan de heer Hellings. Ja. Dankjewel. De tweede groep 3-jarigen. 4 paarden terug voor primering. De vierde plaats nummer 79. Paard dat goed in het rastype staat. Een mooi edel hoofdje erop heeft, ook veel behang. Goed lengte in de hals. Mocht daar iets meer kap bij hebben. En de bouw, schouder heeft goede lengte, ietsje steil. De rug is voldoende sterk. Het kruis is wel vrij hellend, dat stoort een beetje. Beenwerk heeft voldoende hardheid, is iets gehoekt in het achterbeen. Hij is ook wat week gekoot. De stap heeft hij voldoende tact en voldoende kracht. Mocht daarbij toch iets meer doortreden en iets meer souplesse tonen. En een draf maakt hij wel ruimte
heeft hij voldoende balans, maar hadden we hem graag nog iets meer zien dragen op het achterbeen. Dit paard wordt opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan hebben we paard nummer 80. Dat is een heel lang gelijnde merrie, ook goed gesloten in de bouw. Staat ook goed in het rastype, goed gevormde hals met goede lengte. Het hoofd is voldoende sprekend. Beenwerk is voldoende hardheid, hij is wel sabelbenig. In de stap is hij een beetje wisselend. Het is een grootramig paard dat nog een beetje aan kracht moet winnen. Als hij de voldoende rust vindt, dan krijgt hij ook de voldoende tak erin. In een draf waardeert hij zich wel op, maakt hij ruime passen, gaat hij mooi opwaarts, heeft hij voldoende balans. Dit paard wordt opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. Dan hebben we paard nummer 78. Paard dat voldoende rastype heeft. Het doet een beetje rauw aan. Mocht iets sprekender rond het hoofd zijn. De hals is wel verticaal geplaatst, maar vrij zwaar. In bouw is hij voldoende lang gelijnd. Schouder is goed gelegen. Rug is ook goed van sterkte. Kruis heeft voldoende lengte. De beenwerk heeft ook goede kwaliteit, hardheid erin en recht gesteld. De stap heeft hij voldoende ruimte en tak. Mocht erbij nog iets meer souplesse tonen. Een draf heeft hij heel goed achterbeengebruik. Heeft hij daardoor ook goede balans. En goed zweefmoment, mocht het voorbeen nog ietsjes verder uitleggen. Maar vindt er wel makkelijk schakelend in de draf. Dit paard wordt ook opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. Dan hebben we nummer 75. Een lang gelijnde merrie, die ook goede romprichting heeft. En ook goed in het rastype staat met een lange hals en sprekend hoofd. Beenwerk is rechtgesteld en ook goede hardheid. Hij is een fractie sabelbenig. Paard met een hele vlijtige stap, heel makkelijk, mooi los door het lijf. En een draf, ook een goede ruimte. En voldoende kracht, kon erbij nog iets meer draging tonen, maar wel ook makkelijk schakelend. Dit paard wordt ook opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. Eigenaar gefeliciteerd. Dankjewel voor de uitleg van deze rubriek 6B, 3-jarige merries. Houdt natuurlijk ook in dat 6 Horse number 79 is taken in the studbook with a third premium. Horse number 80. 78 and 75 is taken in the studbook with the second premium.
eruit. Het is altijd een beetje een rubriek, want je kunt deze paarden als je een aanwijzing krijgen, dan heb je een eerste training, als geen aanwijzing krijgt, en dan is het een goede ceremony die niet aangewezen wordt voor de centrale keuring. Het klinkt wat oneerbiedig als je zegt hij wordt niet aangewezen, maar dat wil niet zeggen dat hij geen kwaliteiten heeft, maar niet de kwaliteiten die wij gaan de centrale keuring willen zien. Nummer 95 is een paard met een voldoende inloop, zou dus nek mogen hebben. De hals is lang genoeg, iets zwaar aan de borst, diep bij de borst. En wat horizontaal, heeft een lang schouder, goed van ligging. Ook een sterke bovenlijn. Het kruis is lang, maar erg helpt. Paard wat vrij gemakkelijk stapt, ruim stapt door zijn lichaam. En in de afstand willen zien reizen en zijn achterbeen iets meer onder het lichaam plaatsen. Krijgt geen aanwijzing voor de centrale deur. Row 94 is een paard met een goede loop. Heeft een hals die goed geplaatst is. Een schouder die er goed in is. Paard heeft een sterke bovenlijn. Strak op de zettelpartij. Kruis is lang, maar iets helpt. Achterbeen is kabelbenen. Zou iets met de hoek in mogen zitten. De tweede is goed gesteld. Paard wat op vrij gemakkelijk stapt. Wat een hoog ritme heeft, dat zou iets met zijn aangekomen komen. Hij heeft vanavond geen aanwijzing voor de centrale deur. Nummer 96 is een paard met veel rechts, alleen ondanks dat het zijn hoofd van Nederland zijn, heeft een lange hals die goed geplaatst is. In de bovenlijn zou je voor de windpaard nog wel een paard zien dat iets sterker was. Het kruis is goed van ligging. Paard wat makkelijk stapt, ook goed door zijn lijf stapt op de draf. Zou het iets meer rugwerk kunnen hebben, maar het beste deel is maar goed in de massa geplaatst. Wij vinden dat dit paard plaats wordt in de centrale deur en krijgt vandaag de eerste premie. Ik weet niet of er dan al wat steen wil. En we nou nummer 93. De ondernemer is een hoofdvis, heeft een lange hals die goed geplaatst is, een schuin schouder, sterke bovenlijn, ook een kruis wat voldoende voor lengte is. Paard kan in zand is iets langer kunnen zijn, iets gelijk kunnen stappen. In draf is hij voldoende op waard, zet het achterbeen goed onder, krijgt vanavond de eerste premie. Eerste premie, man. Ja. Oh? Oh? Nummer 96 krijgt een uitnodiging voor de centrale deur. En de nummer 96 zien we vanmiddag terug voor het kampioenschap 3 jaar en ouder meisjes. Nummer 93 niet, omdat deze geen is van de poptraining in Groningen. 94 zien we helaas niet vanmiddag bij het kampioenschap, maar nummer 96 zien we vanmiddag terug voor het 3 jaar en oudere kampioenschap. En natuurlijk ook bedankt nummer 95, hele mooie sterrenmerries, maar helaas net niet genoeg om een doorverwijzing te krijgen naar de centrale keuring. Dan willen we graag de volgende groep 3-jarige Fries in de bak aan de grond zetten. Rubriek 6C. Ja,
komt dit nog wat gereden, maar we hebben 3 paarden meer. Een 7 jaar en oudere Sermeen vraagt naar baan 2, nummer 97, Corwin Evening. De 7 jaar oudere Sermeen 2 pak, nummer 97 is afgenomen. Inmiddels staat nummer 98 opgesteld voor de jury. Alexia Oor-Koolterveen, stemming van Hessel. Dit is een Kroon Sport Amelie van Weert. De fokker-eigenaar is beloofd geen onderburgerrechts uit Hooghalen. Nummer 98. Oh ja, ja, ja. En nou de prijs leven. En ik zou die dingen van een nooit doen. Ja, ja. Ja, klopt, ja. Oh nee. De laatste dag is hier erbij. Ja, over de tijd is geweest. Met dit nummer 81 staat in baan 3. Uwe in Beert. Fokker-eigenaar van AHL Hinga. Richting uit Zonderberg. Nummer 81 met dit Immeralbuurt Beert. In baan 3 bij de 3 jaar geweest. Hij is een merrie, dus gewoon dat is wat jammer. Kijk, als zo'n moeder waar roer zien, dan gaat dat een best vallen. Ja, die game die moet er in gooien. Ik gooi van de mensen Ja, ouders in de dag. Ja.
Rubriek 6C, nummer 81 in de baan. Paard dat voldoende rastype heeft, goed gevormde hals, voldoende lengte. Het hoofd is ook iets lang. In de bouw is hij neerwaarts. We hadden ook graag de bovenlijn sterker gezien. Iets meer lengte in het voorbeen, zou ook niet misstaan. Beenwerk heeft goede hardheid, heeft royale hoeven. Is wel wat sabelbenig in het achterbeen. De stap is een beetje wisselend. Als hij zich gaat ontspannen, dan komt er wel voldoende tact in. We mochten wat meer ruimte hebben. Als hij wat druk wordt, ja, dan heeft hij toch snel wat tact verliest. In een draf heeft hij voldoende ruimte, maar blijft hij toch wel veel op een voorhand lopen. We willen graag het achterbeen meer draging zien tonen en iets meer zien reizen naar voorhand. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Horse number 81 is entered in the stud book without premium. Staat nummer 97 in baan 2, Wendy en van de Slothoeven. En van Voller. Moedervader is Heinze. Voller is C.E. Breinmarijs de Lemmer. En de eigenaar is de familie Abe Okkema uit Sieverswoude. Nummer 97 staat bij de 17 jaar en oudere stermerries in baan 2. In het is de laatste, er zijn er 2, dus deze mee kan zo in de baan blijven. En nummer 98 kan al zo naar de voorstelling weer. En dan houdt het tegen dat de Groningen nummer 100 in de maan ook kan gereed maken om naar de baan te komen. Staat 82 in baan 3. Mensen van de Suggen. Epke uit het Brent. Nog een eigenaar. Beeldmeester uit Warten. Nummer 82. In baan 3. Ben 3 jaar geweest. De rubriek 6C, de laatste van 3 jaar geweest.
Statie van nummer 97 bij de merk mogen worden aankomen vast. Dan zo de volgende doorgeven. En als jullie zo voorstap van 98 mag 97 volgen. Dus 28 eerst en dan nummer 97. Twee oude medisch, 9 jaar militair medisch. Natuurlijk al in het bezit van het certificaat. Maar deze medici zijn hier natuurlijk voor en doorverwijzing naar de centrale prioriteiten op september in Harig. Dan ook weer spannend. Of is de jury hieruit en geef de microfoon aan de heer Piet Bergma. Ja, wel, dit is eigenlijk hetzelfde geval als bij 4 tot 6-jarige termedisch, 7 jaar en ouder, zijn goed bewaarde medisch al bij. En ja, je hebt weer die aanwijzing of geen aanwijzing, het zijn beide hele kwaliteitvolle, zeer rechttypische paarden. En dan maakt het verschil uit de beweging en ja, kwaliteit meer soms. We beginnen nummer 97, een paard met veel grond, veel ras, een edel hoofd, iets stijl in het schouder, de rug is voldoende sterk, alleen kruis met de partij zouden we graag iets sterker willen zien. Kruis is lang, maar wel erg hellend. Het paard zou iets in kwaliteit in zijn benen mogen hebben, het is wat breed groot, dat zou we brengen. In de stad zou hij iets minder ruim, maar zou hij iets meer stroomverbruik kunnen hebben. En die draf zou hij iets meer op het achterbeen kunnen komen, iets onderbrengen en ook iets volgende ruimte. Wordt vandaag niet aangewezen vanwege de kwaliteit van de werk. Nummer 98, een paard met een edel hoofd, ook een verticale hals, goede schouderligging, sterke bovenlijn, kruid en van lengte en goed van ligging. Paard heeft ook kwalitatief goede benen. Paard zou ook in de stad, zou wat ruimer mogen zijn, dat voldoende actief daarin. In draf zou je wat meer moeten reizen en ook het achterbeen iets meer onder moeten plaatsen. Zijn beide allebei goede kwalitatieve medisch, maar voor een eerste premie zou de stad deze medisch iets meer moeten bewegen. Twee mooie medisch, per 7 jaar en ouder, alleen helaas geen doorverwijzing naar de centrale keuring. Dan geef ik snel de microfoon aan de heer Hellings. Ja, dankjewel. We hebben paard nummer 82 in de baan. Paard dat goed in het rastype staat, mooi edel hoofdje erop heeft, ook goede lange hals, ook veel behang. Scoort hij goed op. In de bouw is hij hoogbenig, ook voldoende lang gelijnd. De rug is sterk. Het kruis is zeer hellend. Beenwerk is voldoende rechtgesteld. Hadden we graag ook een voldoende hardheid. De spronggewrichten konden iets mooier afgewerkt. De stap
Die voldoende ruimte, maar mist hij toch een beetje de kracht. Hij is niet altijd tactvast. En de draf hadden we ook graag iets meer kracht gezien, iets meer draging. Is wel voldoende ruimte. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Horse number 82 is entered in the stat book. Dan krijgen we in baan 2 de laatste merrie. Verder uit Amen, een kroon dubbel A-merrie. Geboren op 22 mei 2016. Vader is Sanne, moedervader is Oeve. De vakker is mevrouw A. Berkenvlies uit Noordgedacht. En de eigenaren zijn de familie en mevrouw T. Berkenvlies uit Noordgedacht. Nummer 100. En tevens dat ze deze ochtend in baan 2 de kroonmerrie verder uit Amen. Nummer 83. Baan 3. Nog voor de sterren van de Merksken. En Willem uit de Torben. De volgende eigenaar is dus van die avond opgemaakt in de Wouden, nummer 83. In baan 3. En inmiddels heeft nummer 100 zijn presentatie, haar presentatie ook klaar. Is er maar één. En tevens de laatste in deze rubriek. En ochtend in deze baan.
linkerom richting binnen gedrongen. Merrie met heel veel ras, veel behang. Ook een sterke bovenlijn. De letterpartij is iets kruist voldoende van lengte. Paard is wat stijl gekozen, dat ligt recht in het achterbeen. Zou daarin ook iets droger mogen zijn. In stand gaat het iets meer ruimte en ook iets meer geluid van die er is. Maar in draf hartstikke goed. Hij heeft een enorm schakelend vermogen. Een heel goed achterbeen wat goed onder de massa wordt geplaatst. Veel sleutmoment en een goed boven in gebruik. Vandaar dat hij aanleiding krijgt voor de centrale keuring. Dat is al voor een mooi lintje door de lintdame. En dan mag deze mij een mooie ereronde maken. En deze zien we ook terug in het kampioenschap. 3 jaar en dus nummer 100 zien we vanmiddag terug voor het kampioenschap. Dus vanmiddag van het Europese kampioenschap zien wij terug nummer 47, 49, 53, 50 en 55. Voor het 3 jaar en oude kampioenschap op dit moment nummer 68, 96 en nummer 100. Tot een mevrouw W. van der Veen met lange vaart. En naar H-Hop en mevrouw W. van der Veen met lange vaart. Nummer 84 van opgesteld bij de wisselmeis in baan 3.
als je wat vol. Ja. Nou, dan kunnen we er even in zien. Nee, maar je krijgt een over speciaal en die eerste premie. Ah, jouw jongen en moeder. En een merrievaltje. Wat wil je nog meer? Hè? Ja, dan ga je dus worden in huis. Ik ga het verkeerd opschrijven. Kijk, ik wil dat ik meer in de financiën. Ja, dat zo krijg je. Nee, maar dat is waar. Als je mis bent met bekending, gaat er altijd meer in je eigen poort. Als je nooit net op dat zou zijn. Ik ben hier van Ja, en heel raar nageboren en dat maar dat die fire had altijd maar koord gaan en nu weer niet. Maar we hadden nooit niet koord gaan. En de pees van nageboren gaan is nog steeds zitten. Dat hadden we al bijgeroepen. En we hebben vrij gespeeld. Direct met de voorrijden van de naast en de jongens. Ja, ja. Nooit weer koord gaan. Heel raar voor dan. Hè? Ja, nou, deze had er 2 jaar achter de gaan echt voor de koord. Nageboren. En die had altijd vrij. Onversteld, snap je? Nee, maar heel veel mensen die kan je niet weten wat sport zijn. Nee, je zou het maar beleven. Ja, maar dit alles al. Dan moet je heel nageboren compleet raar. Dan kun je hier en wat in de kroeg. Ja. Hier allemaal nog. Dat is het, helemaal compleet. Nou, dan maar spelen. Stom nog niet zo op de rad zitten. Nou, dan komt. Zij snapt het ik niet. Het zijn de woorden gedaan. Wat heb ik voor de kat gezien? Weet je wat die woorden zijn? Nou, dat is niet. Dat is al. Oh, dan laat die baarmoeder, die laat volle dieper. En een kind, dan draait hij achterblijven. Wat zei Henk Emmingen, mijn stand, ik zeg altijd oxytocine spuiten. Dat moet eruit. Nou, die gaan dan weer een tip voor de volgende keer. Dan moet je ruim 2 keer naar kijken. Oh, Jan, Ja, ja, ja. Makkerwijs. Ja, ja. Ja, als we jou roeren, dan jouw zoon en dan kun je een lekker weg. heel zaterdag altijd als je spuitjes en als je centratiesmit met spuitjes. Maar dan komt het, hè? Maar hier Hij is zou die 6 euro van zijn best bijvoorbeeld, zou dat valt in op de keuze. Hij zou de bevallen erop. maar hier is hoe dat zo dat met een duurkamer. Alle bloed. En mij gaan misschien een mosterd. Ja. Dat werkt ook. Dat is tjonk. Bij mij van die roze wat. Zo. Als je ja, weg komt dan goed met een keer. Maar dan had ik morgen even de grootste van 40 was er niks meer. Geen volk zijn hier al. Maar hij is Hij ligt er eerst, die zou ik wel moeten doen. Ja, dat had
Ja. Hij gaat maar op de keuring. Maar wij hadden wel echt binnen komen. Oh, hier dan. Ja, dat is dan hadden we nog contact. Maar wij hadden wel weg. Goed zo. Klaar. En maar hoe als die fan gaat Ja, en die dat is goed. stel. Maar mij van goede horen uit Rossa. Ja, hij werkt in de gemeente. Die vrouw was psycho en die nieuw hebben ze naar u van baan gaan. We worden wij ook met de gemeente. Dat is wel shit. Een beetje de bergen hoor. Die fietseren bergen. Dat niet. Ja, maar dat maakt ze wel. Maar jullie kunnen niet met jou doen. Ik zou echt hier even nooit zijn samen werken. Ja, dat is steeds maar niks. Hier zou je bewaren. Ja, die zandstafelrekkers. En dan moest ik zandstapel hier om betalen. Dan is dat niet Ja, ja. Nee, maar waar aan de grens werkt hier een Ja. auto die daar. Maar die discriminatie is niet veel. En als ik dat verhaal zeg, ja, dan is dat ik. Maar ik ben blij dat ik meer zo'n heb, want die pijl die stuurt ik naar familie van die mensen te werken. Ja, daarom. Dan is dat moeilijk, hè? Ja, maar het heeft wel een trieste zaak als je door Zwitserland naar België. Jij bent daar ook niet doen. Zeker, zeker. Dat er in Noorden best wel goed die niet meer dat weet ik niet. Die sjoggenmeulen die zitten al hier in Zuid in Friesland. Ja, daar hebben we al geld mee. Dit is onze leiding. Ja. Die hier toen die oren bij die sjoggen, die Maartje, die is model geworden bij Lauden. Maar leiding gaat hier wel. Hij jouwt iedereen wel voor. Zou ik eerst niks zeggen. Ja. Even bij de Medigullens geweest, bij de Gullens. Daar hebben we bij de Medigullens 3 keer premies. Op dit moment nummer 1. 21. 21 hoeft sowieso niet te wachten voor het kampioenschap, want er is geen wit van de vereniging. En bij de Hengstgullens hebben we op dit moment 28, maar er is geen wit, dus we kunnen terugkomen. 29 en 45. Maar het is nog even afwachten, we halen uit beide rubrieken, als ze er zijn, 3 veulens met het meeste. Mocht het er meer zijn, dan maakt de jury even een selectie. Baan 3 staat officieel neer, van de bank daar zaten. We halen sterrenmeting van Torben. En eigenaar van de rijding Terzol. Nummer 86. Binnen van de bank daar zaten. Officieel in baan 3. Ik ga er beter zien. Ik die direct naar Bergsman hier. Ik wil er direct in. Schandalig. Ken je het man uit? Ik ga de bos gaat groen en erger. Dan moet achter net eerst aan. Ik schrok van. En uiteindelijk wel, als die namen dat zelfs niet goed gekregen.
Nee, ik moet niet weg. Maar oké, daarom zou ik dan ook op de koren bestellen. Ik zou niet kunnen hebben van de houden. Dan moet ik het altijd. En dan heb je meer koren. Nee, nee. Nee, zeker niet. Nee. Nou, Peter, wat ik met over. Nummer 87, Noah G. Geboren op 25 april 2020. Noah Eze. De vader is John, de fokker is PHD Groen uit Uitgeest. En de eigenaar is Thijs Hageman uit Kolm. Hij kwam hier, ik weet zo in Maar die ene, is die nog mooi gereden. En dan gaat het van die embryo's mee. Dan zou je weer Maar dat binnen mij? Ja. Wie heeft dat weer gedaan? Die heeft
Paard nummer 87. Paard dat goed in het rastype staat, een sprekend hoofdje erop heeft, ook een lange hals, ietsjes onderhals, en de bouw voldoende lang gelijnd. Hij is wel wat neerwaarts gebouwd. De rug is voldoende sterk. Beenwerk hadden we graag toch iets correcter gezien in de voorbenen. Hij is ook licht overvuld in de voorknieën. De stap, ja, blijft hij druk. Daar vindt hij niet de ontspanning en de ruimte die we graag zien. De draf heeft hij wel front, maakt hij een goede houding. Maar missen we daar toch ook eens het dragende achterbeen. Hij heeft wel kracht, maar hij blijft daar ook te druk in en vindt ook niet de ontspanning tot draging te komen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Horse number 87 is entered in the stud book without premium. Nummer 84 mag als eerste binnenkomen. Dan nummer 83, nummer 86 en nummer 85. Dus 84, 83, 86 en 85. De voorlopige volgorde in deze laatste rubriek, de 3-jarige medisch. Dus jullie zullen nog even in stap in de groep beoordelen. Is dit de juiste volgorde of wordt er nog geschoven? Even voor het middagprogramma loopt het iets uit. We lopen een half uurtje uit. We gaan zo even een pauze houden, even de baan klaarmaken voor het middag voor de kampioenschappen en voor de thuisrubrieken. Dus de laatste groep 3-jarige medisch. Baan 1 kunnen we nog te Veulens, daar zijn we nog bezig.
De hoop ook dus wel mogelijk laten zijn, zodat we weten welke vullen het kampioenschap gaan. De 6 steden, 3 jaar mee mogen even een halt houden. En dan mag de laatste als eerste naar voren komen. Dan geef ik de microfoon aan de heer Hennings. Ja, dankjewel. We hebben hier 4 paarden terug voor premiering. We beginnen met nummer 85, een langgelijnde merrie. En die goede bovenlijn heeft, ook voldoende rastype, goed gevormde hals. Het hoofd is voldoende sprekend. Beenwerk is rechtgesteld, wel wat grof en iets gehoekt in het achterbeen. De stap is met een goede ruimte en ook voldoende activiteit. Mooie ontspannen stap. En de draf heeft hij ook voldoende ruimte, maar hadden we toch graag meer dragend achterbeen gezien en iets meer kracht vanuit de achterhand. Dit paard wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan hebben we nummer 86. Dat is een evenredig gebouwd paard. Dat ook voldoende bovenlijn heeft. Een ras royale voorhand. Het hoofd had iets meer uitstraling mogen hebben. Beenwerk heeft goede hardheid. Kon wel wat correcter in de voorbeenstanden. Het paard met een ruime taktmatige stap. Ook in een draf ook een goede ruime passen. Kon daarbij nog iets meer reizen in de voorhand. Maar toont voldoende balans. Dit paard wordt opgenomen in het stamboek. Een ster met een 2e premie. Dan hebben we paard nummer 83. Paard dat voldoende in het rastype staat. Mocht iets rijker zijn in de voorhand, dan ook iets spreker in het hoofd. Hij is wel in de bouw evenredig gebouwd met een goede bovenlijn in. Beenwerk heeft veel hardheid. Hij is een fractie gehoekt in het achterbeen. De stap is taktmatig, kon daarbij iets krachtiger en iets actiever zijn. In een draf heeft hij ook goede ruimte, voldoende balans. Mocht daarbij iets meer buiging hebben in het achterbeen. Dit paard wordt ook opgenomen in het stamboek en ster met een 2e premie. Dan op kop nummer 84 is een jeugdige merrie die goed in het rastype staat. Een mooi sprekend hoofdje heeft, ook een lange hals. In de bouw voldoende lang gelijnd, is een fractie neerwaarts gebouwd. Beenwerk is goede hardheid, ook werd correct gesteld. Het paard stapt met veel activiteit en goede souplesse. En een draf heeft ook goede ruime passen, voldoende kracht. Mocht daarbij nog iets meer reizen naar voorhand, maar toont voldoende balans. Dit paard wordt ook opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een 2e premie. Eigenaar gefeliciteerd. Horse number 85 is taken in a stud book with a 3rd premie. Horse number 86, 83 and 84 is entered in the stud book star with the 2nd premie. Vier hele mooie paarden terug in deze rubriek. Helaas zien we van deze 4 geen 1 terug in de kampioenskeuring. Want dan hadden we een eerste premie moeten hebben. Volgens eigenaren van harte gefeliciteerd. Benne. Het is inmiddels bijna 12 uur.
hadden Gefeliciteerd, hè? pauze van een half uur. Vijf voor half 1 vragen we klaarstaan, we halen begin. 5:30 klaarstaan voor het middagprogramma.
Zoals u ziet worden wij even geïnspecteerd of alles juist is door de blokhorst. Een mooie groep, een grote groep. Zeven paarden. Voor de twee andere paarden. Die sowieso allemaal niet willen gaan behalen. Maar hoeveel is dat even waar? Op de combinatie zijn die 3 keer deze mini-klasse wint. Dan mag hij straks ook meedoen met een ereklasse kampioenschap. En dan gaan we. Op de stand. Nummer 14. Giovanni Roy 90. 490. 66. Natuurlijk gaan we rustig voor de favoriet applaudisseren. Binnenkomen nummer 91, dan 66, 94, 202 en 25. Na 202 mag binnenkomen 25, 191, 26, 85 en 14. Dus de opstelling op dit moment 91, 66, 94, 202, 25, 191, 26, 85 en 14. En de groep compleet.
Groningen. Opstellen. 202. 25. 66. 94. En 191. Of 91, sorry, 91. Even weer goed komen. 202. 25. 66, 94 en 91. En dan geef ik even de microfoon aan de jury. Mooi heb ik niet laten. Gekozen voor nummer 202. Een paard met een zeer typische houding. Of zeer typisch een optreden en ook in zijn houding is niet wat zijn neus wat meer wegdrukt en een krult en alles op, maar het algemeen wel was veruit het typisch. Dan krijgen we nummer 25, ook een typisch beeld, alleen pas wat steken en in zijn voorbeen. Daarom de keuze. Dankjewel. Bedankt. Een prachtig zonnetje waar we de laatste weken niet meer gewend zijn. Een geweldig zondrom. Die zwarte parels. Staan ze opgesteld. De winnaar nummer 202. Boekert van de Wettemaren, de Jonane. En Iris Seidsma Leijsels heeft deze rubriek gewonnen. Gouverneur van de Leijsels Simon Inkerma, nummer 25 op de tweede plek. Nummer 66, Paul Brand van Diederik. En de oude Roosma op de derde plek. Volgens mij zijn we bijna klaar. En de hoed gaat af van de ringmeester Harm van Meulen, dus we gaan op de rechterhand een eerronde maken. Geef de combinatie een applaus. Volgens mij is dit pad. Klopt dat? Op de beugels die straks in de middag mee gaan doen voor het kampioenschap. Daar waren en Robon zullen zo snel mogelijk de nummers kunnen verlenen. Want mocht het een beetje jammer dat het lang kan komen. Het gaat eigenlijk al lang, graag moet misschien. Maar het ging al heel graag. Helaas, we moeten dus op even wachten welke veulens met de eerste training voor het kampioenschap komen. En dan zullen we er snel mogelijk vermelden. Maar eerst gaan we naar het
zie je wel dat de enters en venters klaarstaan. Dit loopt heel mooi zo. Ik weet niet of we de 3 venters hebben of morgen. Dan kijken we wat we helemaal zijn. Ja, en dan hebben we ze allemaal. Nummer 47, ik kan het overvol worden voor van nummer 49. De 2 jaarlingen die volgen van de eerste ring krijgen. Daarnaast, daarachter loopt nummer 50, dan 53 en 55. We stappen even de hele baan rond. Gaan we straks allemaal weer uitbaan. Behalve nummer 47 die dan zo straks weer uitgaan richting de jury stappen. Helft in de baan. Een verzoek van de jury is natuurlijk mogen ze aangereden worden, maar niet over de gek maken, niet over hun tempo lopen. Probeer ze zo mooi mogelijk voor te brengen, zo rustig mogelijk. Mooi op eigen benen. Deze en de 47 zullen we in hand houden bij Harm van Meulen. En nog een andere de baan veranderen. Even netjes richting rechts naar de jury toe stappen graag. Dan mag je linksom gaan. Naar die kant. Dan mag je een volle ronde dragen. Nummer 47, Forsting SR. Janus Maurus, bakkereignaar, zorgruiter uit Nijbeets. Nummer 47. Nummer 47. Forsting SR. En dan mag deze mee de baan verlaten en dan mag de volgende naar binnen komen. Nummer 49. Dan komt de jury jou en dan nog een draam, hè? Nummer 49, Teuren. Nummer dochter van Teun. En een kroonbeeld aanleiding van Norbert. En van Rijn van A. Haagdoor van 1. Nummer 49. En de tweede jaarling was morgen een premie. Heeft verloren. Naast nummer 49. Dan mag nummer 50 binnenkomen. Mooi om te zien vandaag hier in Dolbert. En Groningen Drenthe dat we een mooi gevuld jeugdkampioenschap hebben. Met 2 hele mooie enters en 3 hele mooie drenters. 5 eerste premie paarden morgen bij de jeugd.
Silke AL. En dan is het van Oelen, 507. Moedersvader is Beert. Fokker rijden uit Witmarsen. En hij naar zijn Oldenburgs en Sebastian Silver. Nummer 50. Presentatie van nummer 50. En wij van nummer 53. Sani uit Noordgracht. Dr. Van Hulbrand. De moeder is een kroon door aanwezig Tower. Voor eigenaar van de Engels en mevrouw Ben Noordgracht. Nummer 53. En dan gaan we een keer bij mij, maar dat komt niet aan. Dat is echt goed. Die geen voordeel ermee voor mij. Heel best. Dat is de eerste link. Nummer 3 Sunny. Nummer Ulman. Dan krijgen we nummer 55. Silke Zet. Dr. van Stendert. Moedersvader is Jasper Fokker. Erwaving uit Emmen. En de eigenaar zijn mevrouw P. Zevenaar en P. Ruijnhaar uit Oud-Worde. Oud-Worde. Nummer 55. Daar beginnen we haar telefoon. Als volkvereniging jullie toch het Groningen Drenthe trots zijn op deze jeugd. 2 hele mooie enters en daarachter 3 hele mooie enters. Maar ja, we kunnen er maar 2 overblijven. Dat zal we toch moeten overlaten aan de jury. Sommigen, als je is dat gewoon.
We mogen richting de uitgang stappen en gaan even rustig aan. We houden er 2 aan. Richting de uitgang en dat is natuurlijk altijd spannend. Wie gaat er via de uitgang de baan laten? Mag zeker trots zijn met de eerste premie. 47 mag de baan verlaten. En dat geldt ook voor 49. Maar die krijgen nog kampioen op de komende jaren. Dan nummer 50. Ook een hele mooie, maar die mag op de baan verlaten. En dan is de welke spanning vraag, we hebben het weer over. Maar nu geef ik de microfoon in handen van de heer Elfmaar. Die zal het mooi doen gaan zien. Ja, dankjewel. De heel mooie luxe, ingeladen paarden. Ook in 50, dat is een heel luxe mooie paard. Maar ja, de reuring gaat dan voor luxe en bouw. Daar hebben we eigenlijk besloten dat de beste team van de kampioen volgend jaar 53 is kampioen en nummer 55 wordt reserve kampioen. Gefeliciteerd. Een prachtig mooie jeugdkampioenschap. 4 paarden in de ring. En het gebied, dank u. Dankjewel. Piet, dat is maar een uitleg. Nee, er een bij. 2 hele mooie tenders. 53 kampioen en 55 reservekampioen. En deze rubriek is gesponsord door Wolters Fourage. Die hebben een mooi cadeau voor de kampioen Wolters Fourage. 53 kampioen en 55 reservekampioen. Kleed mijn shirt bij de broek, wacht even. Geef mijn shirt bij de broek in. Even netjes. Even netjes. Allebei heb je gelijk? Ja. Ja. Hij moet zeker. Even vragen aan de jury, aan Sabine of aan Nieke, welke nummers er absoluut zijn voor de kampioenschap bij de boven. Nummer 53, Sammy uit Noord-Dracht. De onderhoud van de kampioen en 55. Zulke zits, de jongens Stendel, de reservekampioen. Sure, toen ik denk, Henry. Dat is altijd die in dit, denk je. Ik hoop niet, ik heb gewoon een hele goede foto. Dat is wel een beetje lief met dorp brengen. Dankjewel, zij heeft veel te druk. Probeer al hulp op. Gefeliciteerd. Hij zit verkeerde man. Hij zit verkeerde man. Blauw weer rood. Ja. Maar dat is negatief, hè? En dit is vandaag is het toch echt wel positief. Nee, maar we moeten ook dit is vandaag wel echt. Nee, maar ik bedoel, we moeten wel naar Nederland. Ja, maar we hebben al wat geleerd. Een geweldig mooie keukenkampioenschap en deze Belgische zien we straks ook terug voor het algeheel van. En iets zullen we straks terug hebben voor kampioenschap nog 1, 18 en 22. 1, 18 en 22.
2. Met verdienen applaus. Nu gaat er in begonnen dat het kampioenschap ruim door de hele doen. We gaan er door de
Waardoor van aanvang van de
u mag u applaudisseren voor uw favoriet. Uw favoriet van Holland allemaal. Hele mooie strijd, hele mooie combinaties. Heel snel kijken of aan de hand die niet te veel wordt om het collega van een uiterste nummer 26, 85, 45, 94 en 66. Opstellen 26, 85, 2, 45, 94 en 66. En dat we dan weer netjes stilstaan naast elkaar. Dan mogen de eerste 3 weer overrijden. Deze zijn dat mogen verwerken. 26, 85 en 245. Dan gaan we er nog een keer voor. Dat is een opstelling. 2, 45, 85 en dan 26. Twee 45. Cecilia op kop. Achter nummer 85. Over hier Westerverre. Linda
achter de lijntjes. En dan nummer 26, Dirk. De Wiese van der Oude. En dan geef ik even de microfoon aan de jury. Ja, dankjewel. We hebben kunnen zien dat we die hebben aan het overhouden. En er is een beschouwing plaatsgevonden. Dat wil ik uitleggen. Nummer 245 die een constante wedstrijd met een goed achterbeen mooi rechtszet voorbrengen. En de houding. Nummer 2, 85. Had ook een heel goed stuk in de race. En mocht soms wat iets meer startmatig achter dan wij komen. Maar dan was het tweede plaats. Nummer 26 helaas. Achter links achter heel veel takvallen. Dan is er weer gewoon op die staan. Maar de rest als de prestatie doet, maar die takvallen hebben we nog niet gekregen. Drie jaar oudere mensen het kampioenschap. En dan gaan we kijken welke jury daarvoor in de baan komt. Dan Hendricks, sowieso. Ik denk dat we ook een jury uit de andere baan daarbij nodig hebben. Het kampioenschap 3 jaar en oudere medics. Even de groet aan de heer Bergsma ook om naar de middenterrein te komen. Voor ons kampioenschap 3 jaar en oudere medisch. We hebben een jury van de 3-jarigen natuurlijk van de morgen. En we doen de oudere medisch, als de heer Bergsma, de jury daar. En die komt daarbij. De heer Hendricks, de heer Dijssen en de heer Bergsma.
Nog even 1 ronde doorstappen. De jury zit compleet, even 1 ronde nog doorstappen. Goed, dan categorieën en ouderen gaan we door met de veulenkampioenschappen. Dat met veulen, en ook Henk Veulen wordt graag geweldig het beste van de nacht. De 68 honderden van de mensen morgen bekroond met een eerste premie, de 3-jarige Mary. En dan wel 96. De 4-jarige ster en Jela R. De 10-man Norbert van de familie Kammerga. En dan hebben we nog 100 verder aan de kroonmerrie van de familie Emmets. Mevrouw Til, Redderkus en Noordstraat. 3 merries worden bekroond voor de eerste premie. En de 3 merries die we denk ik zeker weer terug zien we straks de centrale keuring. Kom op, Raymond. De volgende winnaar nummer 96. Nederland R. De Germany. Timmerman Norbert. Van de Rindersbaan. De Eigenaar Kammerga in de wedstrijd. Dat is niet dan gaan succesvol in. En dan wordt het vrij. En dan gaan ze weer in de mensen. Voor de 96 Jumbo.
deze presentatie van nummer 100. Verder aan. Zou ik je oefen? Betrokken mevrouw aan Bergvries uit Noorddracht. De eigenaren zijn de Fully Emmons en mevrouw T. Bergvries uit Noorddracht. Nummer 100. De laatste van de inbouw. En die van deze drie zal straks een aantal houden een kampioen en een reservekampioen over. Nummer 100. Dan mogen jullie weer in start binnenkomen. Nummer 100. We hebben er 3 over. Zodat er niet meer een aantal. Ik ga verder aan. De kampioen krijgt een prachtige prijs aangeboden aan Alkmaar. Een dekking. Met zijn stal en van een van de mensen. De kampioen is ook vrij en welke mee over. Maar wie gaat die prijs winnen? Ik geef de microfoon aan de heer Bergman. Ja, 3 paarden terug. Van de 6-jarige training van de Breukje in Rittersen, dat is jammer dan. We hebben 3 jaar. En dat zijn we kijken in de coronaregen. En dan ga je de zullen afwegen. Met 3 jaar paard met een prachtig exterieur. Sterke bovenlijn. En die 6-jarigen die bovenlijn sterker nog zijn, maar het nodig heel goed gaan stappen. En dan heb je de Groenberg die echt goed is qua rechts, deur, qua graf, maar de stap zal ook een verandering kunnen zijn. En we hebben toch gekozen voor het paard van extra matige. Dat nummer 96 die mag laag laten, die zou een bovenlijn sterker mogen zijn en die doet het in de graf van de bovenbaan om te zitten. Maar een heel goed paard. En dan houden we nog 2 over. Ja, en dan is het potentieel matig. Dat zou je voor 3 jaar genieten. Heel goed exterieur. Ook goed en attractiever. Nummer 100. Ook een heel drastische redding, dus die maakt gebouwd. De stad zou er ruim vinden. En dat is 3 jaar goed een beetje zo. Maar dan maakt het verschil het achterbeen in de draf. Ja, dan kom je toch bij nummer 100 uit als kampioen en nummer
De 3-jarige wordt dan de reservekampioen. Gefeliciteerd. Kampioen nummer 100. De reservekampioen nummer 68. Twee hele mooie paarden. Paarden die we natuurlijk graag terug zien straks op de centrale keuring. Zeker terug gaan zien. Nummer 100. Deze prachtige bol aangekomen. En zal Els Peeters heten, de reservekampioen van de mooie prijs. Gefeliciteerd, Margreet. En ik wel. Maar je eigen mening hoor. Dat minder net. Super jij. Ik denk dat het En deze twee mensen natuurlijk €468 terug voor het algeheel kampioenschap. En deze twee mensen die natuurlijk terug voor het algeheel kampioenschap. We gaan zo verder met het kampioenschap van de Rijnveulen wordt gekozen tot de beste. En ook Hengsveulen wordt gekozen tot de beste. En Hengsveulen zullen we graag terug zien 1-18-22. En de Rijnveulen zullen daarna zien door 29-17-45. Eerst gaan we genieten van deze twee prachtige zwarte parels. Kampioen 3 jaar en ouder. Op het Rijnveulen de voorkant van Groningen-Lenten. Hier in Colbert, nummer 100 en de reserve nummer 68. Nummer 100 verder gemaakt. De 7-jarige Charlemagne Meijden. Je met kent ik me. Twee prachtige medisch. En we gaan het nieuwe terugzien op de centrale keuring. De bedoeling was dat we 3 uitzouden halen die niet zijn van de vereniging, dus bij tijden gelukt. Bij de Hengstolen krijgen we 1-18-22.
Pieter Klomp. Kost ook goed, wat? Stapel Wilson, Pieter van der Rijksen, Johan Marten. In de eigendom van de familie Agromaat in het noorden. Nummer 1. Marten uit Roelands. Nummer 18. Pieter van Teun. Kroon A. Johan van Norbert. Voor de heilige Hakkenborg van 1. En dan krijgen we nummer 22. Nu van de stukken. Ouwert. Sterfdochter van Lodi. Van de heilige Pieter en Marten. Laten we nog even de baan verlaten. De jury heeft zijn woordenloop op stand beoordeeld. Dus jullie kunnen zo meteen overgaan in de ref. Nummer 1. Johan Marten. Lucas Poeder. Dat is de presentatie van nummer 1. Dan krijgen we nummer 18. Pieter, Johan Teun en een kroonde aanleiding van Norbert. Nummer 18 mag losgemaakt worden en mag gaan dragen. Teun keer Norbert.
stemmen van Rolie van de Engel. Weer moeite aan wachten. Eén over één kampioen. De nummer 3 weer aankomen. Soms geprobeerd dat er 2 de baan moeten maken en dat er een keer kampioen wordt. Wie wordt het beste Hengstweuler? Hier vervolgens bij de topvereniging Groningen-Drenthe. De 45e maal georganiseerd. Voor is die uitgang en we gaan weer dan 1 keer over gaan houden. Het beste veulen wordt bij de Hengstweulers. En ik geef de microfoon aan Wiekerblom. Die heeft ze morgen ook allemaal goed gedaan. En zou ook de kampioen aankondigen. Goedemiddag, hier bij de rubriek Beste Hengstweulen. We hebben vandaag 35 veulens gekeurd, waarvan we bij de hengsten 4 eerste premies konden benoemen. En bij de merrieveulens hadden we 5 eerste premies. Ik heb deze veulens gekeurd met mijn collega Sabine Zwaga. En we hebben nu dus in de baan de hengstveulens die lid zijn van de fokvereniging. Het zijn er in totaal dus 3. We hebben gekeken naar welk veulen het meeste kwaliteit heeft. Het groepje ontloopt elkaar niet zo heel erg. De kwaliteit ligt erg dicht bij elkaar. En we hebben getracht te kiezen voor het veulen wat voor ons het meest compleet is. En dat is vandaag geworden veulen nummer 1. Dus beste hengstveulen, veulen nummer 1. Proficiat. Nummer 1 mag opstellen. Liefde van de mensen. De moeder is Tilly van Oerhoeven, een kenmerk van de Lucas. De bakkerij gaat de goede aanvalsmaat uit Steven houden. En toen zien we de veulens die de kan worden volgemaakt wordt door de
zoals we die kinderen gaan, die zijn wel echt betrokken bij deze paarden allemaal. Die inmiddels al volslagen volbrengen, morgen verder vullen al voorbereid. Nummer 1 kampioen. Henk Zeulens, 2023 Polen. Fokkers, Thomas en eigenaar van harte gefeliciteerd. Dat was het kampioenschap van Nederland. We gaan door met de Merrygoers. Nummer 29, maar binnenkomt nummer 37 en nummer 45. Nummer 29, Wende van de Wendelhoeven. Maanden. Michael Moeder, vakkeneigenaar Tetje en Hagenberg, Troep en het Q Wederweer. Daarachter loopt nummer 37. Zevenberg is Yveske van de Stotterkamp. Olmer van de Sterrenweg van Jessen. Vakkeneigenaar is mevrouw G.E. van Reulen de Vries uit Niekerk. En dan krijgen we nummer 45. Yveske Meneer Johannes, het stemming van Manen, en van de eigenaars AP Jager uit Huis. Drie members, de laatste twee opnieuw de baan verlaten. 29 zo. Dracht laten zien. Wende aan de Wendelhoeven. Later in Michael. Even door wat we de baan laten hebben. Losmaken en nog weer dragen. Nummer 29.
Vlaanderen alleen Michael. Het is een veulen als de wereld. We zullen er nog 2 volgen. En deze baan heeft normaal op de volgende komen. 39. Liefke van de Schottenkamp. En omgekeerd in Isse en een einddoel van ingevoerd door 2-1, de 2-1 van Barbara de Vries en de Niekerk. Een heel mooi jeugd van Veulen, maar ook een heel mooi jeugd van de Voeringen. Geef een applaus. En dat is de volgende. Super. Dan moeten we toch weer van hem in de toekomst. De laatste. Liefke nummer 45. De jonge Johannes van Mannen. Nummer 45. En over de andere 2 weer. We staan nummer 29 wil. En 27 loopt naar achter. En nummer 45. 3 hele mooie manveurs. En de jury zal gewoon bekend gaan maken wie wordt het beste veulen.
kijk voor jongen, maar jullie over het wit ook wel een beetje in. Jullie moeten er even vanuit. Dat zal de van niet de grond geven. Dat zal de voorlichten. Drie in baan lopen. Dat wordt één beste zijn. We laten er nu eentje van graden. Dan is er ook 37 en 75 mag ook nog even blijven. Want ja, wie al de kampioen wordt, dat woord geef ik aan jullie op. Ja, nou hier ook weer een mooie kwaliteitsvolle groep merrieveulens. We willen nog even de complimenten maken aan de jonge voorbrengers die zowel vanmorgen als ook hier de veulens keurig hebben voorgesteld. Want daar zijn we trots op, want de jeugd heeft de toekomst. Zoals jullie kunnen zien hebben we nog 2 veulens in de baan. Er is 1 veulen wat het beste merrieveulen van vandaag wordt. En daarnaast hebben we een extra prijs te vergeven voor het beste veulen uit een stamboek of een veulenboek merrie. En ja, het zou ook kunnen dat 1 veulen beide wint. Het kan allemaal. Maar we hebben gekeken naar welk veulen nou het meest compleet is. Het meest ons heeft kunnen overtuigen. En voor ons is het beste merrieveulen nummer 45. Een veulen wat heel rastypisch is, veel luxe uitstraling heeft. En elke keer overtuigend beweegt met veel houding, souplesse en lossigheid. Proficiat. Dan hebben we nog in de baan veulen nummer 29. Ook een zeer aansprekend veulen, wat zich goed heeft laten zien. En dit veulen wint de stimuleringsprijs voor het beste veulen uit het stamboek of een veulenboek merrie. Proficiat! Dankjewel, jullie ook voor een mooie uitleg. Wat er aangaat. Geweldig om te zien hoe jullie jeugd weer vader gaat overnemen. Nummer 45, de kampioen. Maar nummer 99, ook een klein beetje natuurlijk kampioen, want die krijgt een prachtig concert. Een heel mooi veulen uit een stamboek mee. Dit jaar een initiatief uit de Fokkerijraad en een stamboek om veulens ook te waarderen die een stamboek nodig hebben en die een prachtige prijs krijgen van deze. Dit is eigenlijk een heel mooi zeg. Nummer 45, de jonge Johannes, de kampioen. Natuurlijk van de eigenaar APA vanuit huis van harte geïnteresseerd met dit mooie veulen. En we zullen ook nog wel weer natuurlijk van harte geïnteresseerd. Ja, deze mooie jonge producten. Hey, kan er 1 keer met mij vervangen? Johanna, kan er 1 foto maken? Ik kan er maar weg. Die smal heeft dan nooit groter weg, hè? En natuurlijk nog even applaudisseren. De mooie nummer 25, Johannes. De kampioen.
Dankjewel. Dan gaan we naar het volgende spektakel. Het kampioenschap damesboksen.
rustig straks voor applaudisseren. Wie is uw favoriet? Het resultaat is straks ook een mooie applaus. Voor de ene zijn respecteert. Het is een man van de 3 meter, Hart van Meulen. En die wordt de rechterhand rijden. Het is een kampioenschap, jullie mag rustig applaudisseren. Wie wordt er kampioen vandaag? In deze prachtige damenklasse. 5 combinaties gaan strijden om deze titel. Dan 100 en 154. Ja, we laten die dames toch nog even strijden. De eerste 3, 119, 66 en 85 overgaan voor het kampioenschap. Heel veel succes! Wie wordt de kampioen? Dan 66 en dan 85. Dames van harte gefeliciteerd. Onder 19. Leslie Agricola. En 50 gewonnen deze revue. Het kampioenschap. Wij gaan straks de huldiging doen. De huldiging doen met kampioenschap verjaardag. Of ook heel wat kampioenschap. En dan gaan we ook deze mee huldigen.
Dus ze worden nu voorzien van de borstbloemen. En Leslie gaan we zo terug zien na het algeheel dagkampioenschap. En dan worden de twee medescheurders deze winnaar in de damesklasse. We gaan zo door met het algeheel dagkampioen. Waar we de twee jeugdkampioenen in de baan hebben en de reservekampioen, kampioen, oudere medisch en deze 4 medisch zullen we vandaag een algeheel dagkampioen of reservekampioen maken. Daarna zal straks Leslie en Nicola opstellen deze tijdstregel en die zullen we dan ophuldigen. Nu wordt het allemaal van een keer voorzien en doorzoeken. Nou, we genieten zo van een eerronde en Leslie zien we straks terug bij de huldiging. Straks de huldiging gaat plaatsvinden, dan zetten wij aan Leslie Agricola ook nog even naar de winnaar van deze prachtige damesrubriek. Het kampioenschap, het ging op het scherp van de snede, 5 prachtige combinaties. Maar ja, we gaan het ook een keer winnen. Geweldig om te zien, de paarden staan ook alweer klaar voor het kampioenschap. De koning zal er graag weer druk mee. We worden al vroeg van huis weggereden. Inmiddels 3:03. En gaan we nog aan voor het kampioenschap. De jeugd gaat het opnemen tegen de 3 jaar en oudere medisch. De jury zal gaan uit Jan Hees, Piet Bergsma en Erwin Zaga. De wedstrijd zal met prachtige veldbegeerde bord van iedereen klaargestuurd aan de muur hebben overhandigen aan algeheel kampioenschap.
Nog een keer de hele baan. Heel goed, Raymond. Correcte. Dat was de presentatie van nummer 55.
68. En dan hebben we 100. Verder uit Amen. Ik kan ik ben de representatie mee uit Oefelen. Pakker. Iets van Noordracht. Die Ellingsen en waar ik één ben. 100. Kampioen van Nieuwdorp, altijd de hele dag kampioen in Nieuwdorp en de reserve kampioen. Vandaag hier op de 45e voordag in Bottelen. En dan mogen we hier weer baan in worden. Even een gewoon voor de nummer 53, 55, 68 en 100. We lopen richting de uitgang. En de twee even te breken, dus de houding auto. Twee de baan zullen moeten gaan verlaten. Twee prachtige medisch. Ja, twee kampioenen, we zijn kampioen zijn we nog nu, dus we zullen twee overblijven. Nummer 53 mag er even blijven. Nummer 55 mag de baan verlaten. Nummer 68 mag
de baan verlaten en 100 mag rijden. Dan geef ik de microfoon aan de heer Bergsma. Dankjewel. De krachtkampioenschap. Ja, met een oudere kroonring en een 2-jarige. Ja, kroonring met zo'n sterk achterbeen. De vrouwen iets mooier kunnen zijn en heel goed rechtsbeen. Dan heb je een 2-jarige die heel concurrent is. Hoe lijkt je heel andere die goed. Draaf, voorhand een beetje opwaarts inderdaad. Hij kiest nog achter de jeugd. Nummer 53 is de kampioen en nummer 100 is de reservekampioen. Gefeliciteerd. En denk ik namens het jurycoach dat wij deze vakvereniging kunnen bedanken voor een goede ontvangst. Vandaag op een goed georganiseerde keuring. Hebben we iemand gestuurd en dank u wel, tot volgend jaar. Nummer 53, kampioen. Kom maar. En nummer 100, de reservekampioen. De 53, mooie overal. Kampioen vandaag. Oké, hier hem. Ja, dat was right. Iets echt blijven, kunnen we ze met z'n allen bevallen. Moeder en dochter, is toch bijzonder? Ja. Johanna, die kampioen van de dames moeten er bij in, hè? Eerst even dit en daarna kan ze erbij, toch? En je hier bij in. Er moet even iets ook bij, hoor. De foto's maak je nog even. Nog even wachten, want de kampioen van de dames. Doe even interview dan. Nou, we hebben een hele mooie foto maken van de kampioen nummer 100 en de derde kampioen nummer 53. En dan mag langzaamaan Leslie voor de baan komen. Die mag erop aansluiten. En dan eerst zo het oorlogslied doen. We zijn aan het kampioenschap dames van Celeste Achterdola 6 keer kampioen geweest, de laatste 3 jaar achtereen. Een geweldige prestatie. En ze mag ernaast komen staan.
kampioenen. Voordat we de eerste ronde gaan maken, wil ik iedereen ontzettend bedanken. Namens de volksvereniging wil ik iedereen bedanken voor deze geweldige dag. Het weer zat mee, maar er is ook nog een mooie paarden, een hele mooie dag gehad. En ik denk iedereen namens de volksvereniging wel thuis. En misschien wel weer tot volgend jaar. De rest die gaat door. We gaan nu gedaan hebben. 6 jaar. En 3 jaar achterin. De dames weer gewonnen. En we hebben natuurlijk iets van. Naast elkaar nummer 100 en nummer 53. De andere boven naar links. En nu naast elkaar. Jammer naast boven. Kampioen nummer 100. De kampioen nummer 53. En Leslie heeft gewonnen met een geweldige Fijnse kampioennaam. En we vandaag. Geef ze een applaus. Geweldig bedankt. U ook bedankt voor de komst. Morgen nu met zoveel mensen in Nederland. En ik wens jullie allen heel veel plezier. Thank you, right. Leslie bedankt. En de kampioen en reserve kampioens. We moeten nog 1 keer voor de week. En dan wensen we jullie allen een wel thuis en tot de volgende keer.